Ja, goedenavond, dames en heren. Hartelijk welkom in de Bali. Mijn naam is Juri Albrecht. Ik ben directeur van de Bali. En ik ben ontzettend blij dat u er vanavond allemaal bent. Dat u komt kijken naar het feest der democratie. Waar in dit geval de landelijke lijsttrekkers de degens zullen kruisen. We hadden al eerder allerlei lijsttrekkers uit Amsterdam. Ook in samenwerking met het Parool onder andere. En vanavond zijn het dus de landelijke lijsttrekkers. Jammer dat er dan weer zoveel beveiliging overal moet zijn. Maar fijn dat u er bent. En u heeft natuurlijk groot gelijk dat u hier bent en niet via de livestream kijkt. Want er kijken ook vele duizenden mensen via de livestreams. Maar die zijn er niet daadwerkelijk bij. Die beleven niet. Die zien niet wat er daadwerkelijk gebeurt tussen de mensen. Die zien de gezichtsuitdrukkingen niet. Die zien natuurlijk niet waar het dan echt om gaat. Zeg maar hoe men echt op elkaar reageert. Want iedereen die hier zit weet dat. Communicatie is woorden, maar het is toch wel voor meer dan de helft ook body language. En die ziet u en die ziet de mensen thuis natuurlijk niet. Heel fijn dat we samengewerkt hebben met Parool. Ronald Okhuizen, hoofdredacteur van Parool, is hier ook. Fijn dat we altijd zo fijn samenwerken. We hebben ook wel samen gepresenteerd. Nu konden we samen aan. Maar fijn dat jullie er zijn. Ja, dankjewel. Juri, jou ook namens de redactie van Parool. Heet ik u hartelijk welkom bij Leven Amsterdam. Veel mensen, heb jij ook gehad, hebben gezegd, is dat nou nodig? We gaan naar de gemeenteraadsverkiezingen. We hebben het over lokale politiek en dan toch weer die landelijke lijsttrekkers. Ja, dat is nodig. Amsterdam is nou eenmaal de hoofdstad van Nederland. En er zijn zoveel verbintenissen, landelijk en politiek en lokaal. Er wordt een hoop gekletst in Amsterdam en geklaagd. Dat zijn we gewend hier natuurlijk. Wij doen veel debatten. Het is te druk in de stad, zoals u weet. Of misschien wel niet. Het ruikt te veel naar Nutella. Maar goed, 30 jaar geleden hadden we nog heroïneprostitutie in Utrechtse straat. Dat is dan wel weer verdwenen. Wat is er allemaal aan de hand? De tweedeling is gaande. De huizen worden te duur. Er wordt een hoop gepraat. De stad wordt mooier, maar wordt voor veel mensen onbetaalbaar. Nou, het zijn allemaal thema's die in de Stopera worden behandeld, maar natuurlijk ook veel in Den Haag. Dus vanavond, ik zit gelukkig op de rij 3, dus een beetje net op veilige afstand, denk ik. En dan ga ik het zien, Juri. Dus. Ja, net niet in het licht. Een beetje, dat is de rol van de hoofdredacteur. Ja. Namelijk in het licht staan vanavond 2 redacteuren van het Parool en 1 redacteur van de Bali. Tim Wagenmakers, Michiel Kuzi en Ruben Koops. Politieke redacteuren die het debat leiden. En verder staan natuurlijk in de spotlight alle fractievoorzitters. Hartelijk welkom, Tim Wagenmakers. Dank u wel. Ja, goedenavond iedereen. Hartelijk welkom. Welkom in de Bali. Het is nog 6 weken, iets langer, tot de gemeenteraadsverkiezingen. En tussen alle lokale debatten die we hier organiseren, die we al gehad hebben, die we nog gaan voeren, zijn we hier vanavond om 1 keer te horen wat de landelijke fractievoorzitters van Amsterdamse thema's vinden. En misschien nog niet zo gek, want Haagse beslissingen hebben invloed op Amsterdamse dossiers en Amsterdamse wethouders bijvoorbeeld hebben wensenlijstjes in Den Haag liggen. We presenteren u vanavond 7 partijen. En die hebben wij geselecteerd waarbij we een mix gemaakt hebben van de grootste coalitiepartijen landelijk, de grootste partijen in Amsterdam en 2 landelijke partijen die nieuw zijn of een poging doen om in de gemeenteraad van Amsterdam te komen en daar volgens de peilingen in ieder geval een goede kans op maken. De VVD hebben we ook uitgenodigd, maar helaas konden zij hun fractievoorzitter niet vrijmaken, want ik las vandaag carnaval. Maar misschien is dat ook een opmerking over dat we in Amsterdam zitten te praten over Amsterdamse thema's en wat daarvan gevonden wordt. In ieder geval hebben we 7 andere lijsttrekkers bereid gevonden, daar zijn we heel blij mee. En we gaan het als volgt doen. We hebben 3 belangrijke Amsterdamse thema's geïdentificeerd. Je moet kiezen in een debat. We hebben het over de groei van de stad. We hebben het over de woningmarkt. En we hebben het over identiteit en integratie. In totaal hebben we 7 stellingen geselecteerd, waarbij elke stelling vooraf wordt gegaan door een 1-op-1 debat tussen 2 fractievoorzitters. We hebben die selectie zelf gemaakt op basis van gesprekken met de partijen. Zij beginnen dat debat met een kort openingsstatement van 30 seconden. Daarna is het 4 minuten vrij debat. En vervolgens halen we de rest van de lijsttrekkers erbij voor nog 10 minuten plenair debat. Dat betekent dan vervolgens dat we iets na 10 uur klaar zijn en u naar de bar sturen. En als het goed is, weet u dan wat de landelijke fractievoorzitters, niet alleen wat zij van Amsterdam vinden, van Amsterdamse thema's, maar ook wat zij in Den Haag voor Amsterdam misschien wel kunnen betekenen. Want dat is ook de kans die we hier niet kunnen laten liggen, lijkt mij. U bent gekomen voor een goed debat, dus om de vaart er een beetje in te houden zou ik u willen vragen om uw hardste applaus te bewaren voor het einde voor de fractievoorzitters. Dan kunnen we lekker snel door en door de stellingen heen gaan.
Mijn naam is dus Tim Wagenmakers. Het is mijn taak om dit debat in goede banen te leiden met mijn collega's van het Parool, Ruben Koops, Michiel Cousy. En zij zullen ook de fractievoorzitters aan u voorstellen. Dankjewel, Tim. Goedenavond allemaal. Ook namens mij welkom in de balie. En dit welkom is ook bedoeld voor Alexander Pechtold, leider van nu nog de grootste partij van Amsterdam. Komt even hier. Ja. Heel fijn. Leuk dat u er bent. Dank u wel. Meneer Pechtold. U heeft er misschien voorbij zien komen een initiatief tot een volksstemming in Amsterdam over onze nieuwe burgemeester. Ze zijn er snel bij. Is dat iets wat u ondersteunt, dat initiatief? Nou, ik vind het hartstikke goed dat zo snel een petitie getekend werd. Ze moeten nog even wachten, want de Eerste Kamer. De Eerste Kamer moet nog besluiten. Ja, maar het is een volksstemming, hè? Ja, maar toch. Het burgemeestersreferendum is afgeschaft. En we moeten nu ervoor zorgen dat de benoemingswijze uit de grondwet gaat. Dat is in de Tweede Kamer met 147 stemmen gelukt. Maar dit is Amsterdam. Nog heel hom of kuit. Bent u voor dit initiatief of zegt u nee? Ik vind het hartstikke goed. Dat zei ik al. Dat was mijn eerste antwoord. Superleuk. Dank u wel. Dank u plaats. Ja, dames en heren, dan is het nu tijd om de tweede fractievoorzitter van vanavond te verwelkomen van de Partij van de Arbeid, Lodewijk Asscher. Hi. Hi. Welkom. Hi. Meneer Asscher, even kort. Gisteren trad Marleen Bart af. U heeft ook al de kwestie Moorlach achter de kiezen. Wanneer houdt dat gedoe binnen de Partij van de Arbeid nou eens op? Nou, dit is een nieuwe start vandaag. Nieuwe start? Ja. Maar dat is, uw partijgenoot in Amsterdam en in andere gemeenten voeren een druk campagne. Ja, die zitten natuurlijk niet te wachten op dit soort kwesties. Nou, je kunt het ook anders bekijken. Het is even een investering in een retourtje Malediven. Maar we hebben wel weer veel aandacht te pakken. Ja. Dank u wel. Neemt u klaar. Heren. En dan uw aandacht voor Jesse Klaver, leider van GroenLinks. Meneer Klaver, op 18 maart is die beruchte demonstratie tegen racisten in de Raad. En uw lijsttrekker hier in Amsterdam gaat daar meelopen. Ja. Staat u naast hem die dag? Nee. Waarom niet? Omdat ik die dag andere dingen aan het doen ben. Maar ik vind het heel goed dat hij meeloopt. Tegen racisme moet je demonstreren. Helder. Neemt u plaats. Dank u wel. Ja, dames en heren, dan gaan we nu de enige vrouw op het podium verwelkomen van de SP, Lilian Marijnissen. Dag, welkom. Dankjewel. Mevrouw Marijnissen, van uw voorganger Emiel Roemer mocht de SP niet in een kabinet met de VVD, maar wel in de Amsterdamse coalitie. Ja. Zou dat wat u betreft na de verkiezingen weer mogen? Hier in Amsterdam? Hier in Amsterdam. Nou, volgens mij zijn we onwijs goed bezig in Amsterdam. Gaat het goed? Zelfs met de VVD. De socialisten regeren hier met de liberalen in de hoofdstad. En volgens mij gaat dat goed, dus ja. Er valt best mee samen te werken met de liberalen. Dat hebben we afgelopen periode gezien, ja. Goed, neemt de plaats. Dank je. En dan nu uw aandacht voor Sybrand Buma van het CDA. Hi. Meneer Buma, welkom in de grachtgordel. Dank je wel. Ja. Blijder te zijn. U en Johan Derksen, bekend van tv, hebben iets met elkaar gemeen. En dat is dat je bepaalde discussies soms een grachtengordeldiscussie noemt. Zijn wij hier in de balie vlakbij de grachtengordel nou zo losgezongen van de realiteit? Ja, vaak wel. Ligt dat eens toe? Ja. Waar zit hem dat dan in? Ja. Ja. Het is eigenlijk te erg om te zeggen, maar het is inderdaad heel erg zo. Ja. Maar waarom vindt u dat? Alleen omdat je de vraag stelt alsof ik van buiten kom en van buiten naar die grachtengordel kijk als een hele andere wereld. Dat alleen al bijvoorbeeld. Helder. We gaan het meemaken vanavond. Okay. Neem plaats. Ja, dames en heren, de volgende lijsttrekker van Forum voor Democratie, Thierry Baudet. Hi, dag, welkom. Meneer Baudet, u staat zelf ook op de lijst voor de gemeenteraadsverkiezingen in Amsterdam. Het antwoord is ja, op de vraag is ja. U gaat in de raad zitten? Zeker. En gaat u dat ook via volhouden? Ja, het is moeilijk om het te voorspellen, hè? Zeker als het over de toekomst gaat. Maar ik heb wel die intentie. Als wij 18 zetels halen, dan ga ik de raad in. Nee, maar als u voldoende voorkeurstemmen krijgt? Oh, nee, dan niet. Dan niet? Waarom niet? Oh. Nee, want ik hou de volgorde van de lijst aan. Dus ik sta er als lijstduwer, maar als we 18 zetels halen, dan ga ik wel de raad in. Maar als u voldoende voorkeurstemmen krijgt, dan gaat u niet in de raad? Dan ga ik niet een jong talent van onze partij wegdrukken, omdat ik zelf zo nodig wat meer aandacht zou willen. Want ik heb wel aandacht genoeg, vind ik zelf. Langzamerhand. Neemt de plaats, dank u wel. Ja. En dan als laatste, nummer 7 van 7, maar niet de minste uit Rotterdam, Toenahan Kuzu.
Nkuzu van Denk. Goedenavond. Hartelijk welkom. U bent ooit begonnen bij de Partij van de Arbeid, politiek gezien. Dat klopt. En we kijken even naar 22 maart. We gaan iets naar voren. 22 maart, er kan hier een links college worden geformeerd. En ze komen nog een paar zetels tekort hier in Amsterdam. En dan belt die PvdA, meneer Tajmoenti, en ook even naar u van... Jongens, zouden jullie het willen? Zouden jullie met een PvdA-college mee gaan doen? Absoluut. Ja? Alle partijen die openstaan voor onze ideeën, daar werken we graag mee samen. Nou, helder. Succes met het debat vanavond. Met de plaats. 7 fractievoorzitters waar we vanavond mee gaan spreken. We gaan beginnen met de eerste stelling. Een stelling die hoort bij het thema de groei van Amsterdam en de gevolgen voor de Amsterdammers. We gaan eerst even kijken naar een filmpje daarover. Stelling 1. Het Rijk moet niet voor meer asfalt kiezen, maar meer geld vrijmaken voor snelle OV-verbindingen. De regering maakt de komende 3 jaar 2 miljard euro extra vrij voor infrastructuur. Maar dat gaat vooral op aan asfalt in de rest van Nederland. De hoofdstad wordt slechts 1 keer genoemd. Amsterdam groeit hard. Daarom heeft burgemeester Josias van Aartsen al geklaagd over het gebrek aan investeringen in openbaar vervoer in deze regio, zoals nieuwe metrolijnen. De vraag is of Den Haag bereid is te betalen om Amsterdam bereikbaar te houden. Duidelijk, het Rijk moet niet voor meer asfalt kiezen, maar meer geld vrijmaken voor snelle OV-verbindingen. De eerste 30 seconden om de stelling toe te lichten zijn van meneer Asscher. Ik ben voor de stelling. Welkom in Amsterdam, meneer Buma. Ik ben op de fiets gekomen en ik denk de meeste van jullie met de fiets of met de tram. En wij Amsterdammers willen ook op een goede manier er zeker van zijn dat je met het openbaar vervoer van A naar B kan. En nu de stad zo snel groeit, is het belangrijk dat we daarin investeren. Want nog meer auto's in de stad betekent alleen nog meer files. Laten we kiezen voor een mooie, groene toekomst. Meneer Buma, uw 30 seconden. Maar er wordt geapplaudisseerd. Misschien goed. Er was één iemand die dacht, ja, dit mag. Ja, dat is wel goed. Meneer Buma. Ja. De stelling net iets anders dan de vragen overigens in het filmpje, maar de stelling, daar ben ik het mee oneens. Want we moeten investeren in openbaar vervoer en in wegen en in de fiets. Alle drie. Het probleem zit dus hier niet in Den Haag. Het probleem zit hier bij het gemeentebestuur door de jaren heen van Amsterdam. Want dat maakt de keuze om gewone gezinnen, gewone Amsterdammers door het verkeersbeleid uit de stad te jagen. Onbetaalbare vergunningen, geen plek in de buurt. En het enige waar deze stad over lijkt te praten, is 50 kilometer per uur op de ring. Dank u wel. Dat iets oplost. Eerste 30 seconden. Meneer Asscher, hij legt hem gelijk neer bij het stad en de stadsbesturen hiervoor, hoorde ik hem toch wel zeggen. Wat bedoelt hij daar precies mee, denkt u? Nou, het CDA staat dus inderdaad heel erg voor wat een grijze toekomst genoemd zou kunnen worden. Meer asfalt, maar daar heeft deze stad en hebben wij met z'n allen helemaal niks aan. Maar het wel een punt, als je hier fietst door de stad, dan zie je ook hoe ongelooflijk druk het is geworden. En dan is het extra belangrijk dat ook het stadsbestuur kiest voor OV, geen tramhaltes opheffen, maar ze juist toevoegen. Want laten we eerlijk zijn, de stad is onder D66 de afgelopen jaren drukker, duurder en viezer geworden. En daar moeten we wat aan doen. Die groei van die hoofdstad, hè, meneer Buma? De groei van de hoofdstad, rechtvaardigt dat meer investeringen in bijvoorbeeld OV hier in de regio? Ja, u stelt daar een vraag over natuurlijk. Maar vergeet niet ook in wegen. Ik heb de heer Asscher nooit horen klagen over de grote investeringen in de A6, de A9, de A1. Was hij niet tegen. Kortom, het moet allebei. Maar dus dat is het probleem niet. Maar het is toch ongelooflijk dat in deze stad voor gewone gezinnen nauwelijks een toekomst is. Dat je wel naar Almere moet, naar Purmerend moet. Dit is niet een stad alleen voor toeristen of alleen voor expats. Hier moet je kunnen wonen. En heel veel gezinnen hebben een auto. Wat mij betreft buurtparkeren. Dus als je er woont, kan je parkeren bovengronds. En de toeristen kunnen heel goed in ondergronds parkeergarages parkeren. Dus bussen, wat mij betreft alle grote touringcars die hier komen, prima aan de ring. Voor de bewoners, niet voor de toeristen. Is er genoeg ruimte voor parkeergarages en snelwegen in deze stad? Nee, natuurlijk niet. Er kan geen asfalt bij. Laten we even echt een beetje reëel zijn. Als je deze stad kent, jullie kennen de stad, hartstikke vol. En dan moet je kiezen voor openbaar vervoer. Maar wat ik eens ben met de heer Buma, is dat we wel moeten blijven nadenken dat de stad bewoonbaar en leefbaar blijft. Ik denk dat mensen best een auto mogen. Je maakt de binnenstad autoluw en dat je moet investeren en daar is het Rijk voor nodig. En dan reken ik ook echt een beetje op u en dan kun je niet zeggen, ja, het geld moet naar asfalt. Nee, je moet naar de toekomst denken en mensen hebben echt behoefte om van... Ik ga met het OV tegenwoordig van Amsterdam naar Den Haag. U gaat volgens mij ook met het OV. Het is hartstikke vol. Laten we daarin investeren. Dat is goed voor de stad,
Goed voor Nederland en goed voor de planeet. Meer OV, zegt meneer Asscher. Ja, daar, ik wil graag meedenken met de heer Asscher. Natuurlijk heeft deze stad ook meer OV nodig. En daar zal, dat hebben we in het regeerakkoord ook opgeschreven, ja, tussen Schiphol en Amsterdam een betere verbinding moeten komen. Ja, maar dan blijft het probleem staan. Hier wonen ook gewone mensen met gezinnen die hier hun toekomst willen. Dit is niet alleen maar een stad voor Uber-taxis, voor het OV. Ook voor mensen die hier willen wonen. Meneer... Ook voor mensen die niet naar Almere willen. En het zou zo goed zijn als het gemeentebestuur daar aan dacht. En ik moet toegeven, dat is de afgelopen jaren, dat toerisme denken alleen maar erger geworden en niet minder. Nou, het was niet alleen meneer Asscher hier, maar ook vooral Joost van Aartsen, de burgemeester van deze stad, die zei, er moet meer geïnvesteerd worden in OV in deze regio. Want hij zag dat het te weinig was. Wat zegt u dan tegen hem? Dan zeg ik dat dat gebeurt. En dat dat niet genoeg is. Het is niet alleen investeren in OV ook. Vergeet niet, het Rijk investeert in de wegen naar Amsterdam. Ik zie niet dat het Rijk nog een keer zo'n groot project, zo'n, als ik eerlijk mag zijn, toch totaal uit de hand gelopen project kan financieren als een Noord-Zuidlijn. Ooit bedoeld, vergeet dat niet, voor 1,4 miljard euro. Meer dan 3 miljard euro belastinggeld. We moeten slimmer investeren in openbaar vervoer. En toch even... Meneer Asscher doet dat ook niet. Vergeet die fiets niet. In deze stad moet je gewoon lekker fietsen. Maar Amsterdam heeft zijn kans dus verspeeld door die Noord-Zuidlijn, zegt meneer Buma. Ja, dat is heel grappig. Hij zegt dat het was bedoeld om 1,4 miljard euro te kosten. Dat is het bedrag dat we straks per jaar aan het afschaffen van de dividendbelasting gaan uitgeven. Dus zijn politieke keuzes. Binnenkomen. En steken dan in de mensen, steken dan in de stad, steken dan in leverheid. Dat is één punt wat misschien zelfs deze stelling te boven gaat, wat Buma hier maakt. Laten we het hebben over wat gewone Amsterdammers nodig hebben. Het zijn niet allemaal mensen die met de auto bezig zijn, maar die wel in deze stad leven, willen wonen. En laten we dit politieke debat niet laten ontaarden in een spelletje. Want dat dreigt heel snel bij Haagse politici. Identiteit. Nee. Wat Amsterdammers nodig hebben, een betaalbare woning. Van A naar B komen met de auto of met het openbaar vervoer. En heel kort nog even een goede baan. Als we het daarover kunnen hebben, dan hebben Amsterdammers er ook wat aan. Maar dan begint het wel met een debat waar twee partijen dichter bij elkaar staan dan in een debat wel eens lijkt. Waar ik voor wil waken is dat je denkt alleen openbaar vervoer. Je hebt ook, ik zeg die A1, A6 auto's in de omgeving. De kern is dat een gewoon gezin in Amsterdam en niet alleen in de grachtgordel, ook daarbuiten moet kunnen wonen. Dank u wel, meneer Buma. Neemt u plaats. Ja. Dame, heren, u heeft allemaal een bordje. Ik zal het concept uitleggen. Dat heeft een rode en een groene kant. Dus als u hem nu even wilt draaien naar waar u rondom deze stelling gaat, dan... De vraagstelling is fout. Kijk, ik ben het nu al niet... Ik wil namelijk allebei. Okay. Je moet investeren in OV-verbindingen, maar je moet ook ruimte maken voor auto's enzovoorts. Dus ik wil een derde optie. Nou, u mag de derde optie, dat is, hebben we deze afgesproken, dat is dan zo. En dan doe ik hem zo, dat is de thema van Thierry. Helemaal goed. Ik wil even naar meneer Pechtold toe, want we hebben het over de gewone Nederlander, de gewone Amsterdammer en wat het Rijk vraagt. Maar, Joost van Aartsen, hij woont nu in Amsterdam, dus ook een gewone Amsterdammer. En die wijst toch echt naar het Rijk om over de brug te komen met investeringen, bijvoorbeeld in lightrail-verbindingen. Hoe staat u daarin? Nou, terecht dat deze burgemeester dat zo snel doorhad. Het Rijk heeft eigenlijk daarvoor al besloten om de komende kabinetsperiode... en je moet kiezen, meneer Baudet, je moet soms kiezen, de kiezer dadelijk ook... moet een keuze maken, waar gaan we het geld neerleggen? En wat kunt u dan leveren aan Amsterdam? Nou, kijk, voor Amsterdam, denk ik, is het asfalt, en dat ben ik met Asscher eens... Dat is niet meer de oplossing. Okay. Voor de rest van Nederland hebben we nog genoeg knelpunten. Maar als ik nu vooral kijk naar de Randstad, zijn er twee dingen nodig. Dat is openbaar vervoer, met name light rail en de fiets. We hebben voor het eerst nu een bewindspersoon die verantwoordelijk is voor fietsbeleid. En dat betekent ook dat we niet Amsterdam, maar ook met omliggende gemeenten, zelfs verder weg, snelfietsverbindingen kunnen gaan maken. En dat zal Amsterdam helpen. Ik wil die kant op, maar eerst nog even kort. Hoeveel geld wilt u dan vrijmaken voor zo'n light rail bijvoorbeeld? Nou, we hebben totaal 2 miljard voor de komende kabinetsperiode uitgetrokken voor al die knelpunten. En voor die light rail? En daar, nou, dat is dan weer aan die Amsterdamse gemeenteraad om dadelijk goed te gaan onderhandelen met het Rijk. Om te kijken waar is het geld nodig. Maar als ik zie nu al wat Amsterdam zelf doet, dan is het natuurlijk fantastisch als je naar Den Haag komt en zegt, we doen zelf al een deel en plus jullie is bij. Dus over anderhalf jaar horen we Joost van Aartsen hier niet meer over, want dan is dat... Ik denk dat het sowieso dan een ander is. We hebben eindelijk een gekozen burgemeester afgedwongen. Meneer Klaver, hoe luistert u hierna? Hè? Want aan de ene kant heb je de vraag, het gemeentebestuur had zelf misschien ook al wat kunnen doen. Aan de andere kant is er de vraag naar het Rijk. Als we het hebben over meer asfalt of meer OV, hoe ziet u de rol van het Rijk en de gemeente hierin? Ja, kijk, deze stelling, het is niet van vandaag op morgen dat er vooral voor asfalt wordt gekozen. De afgelopen jaren is er structureel voor meer asfalt gekozen. En Haagse
politici hebben vaak één, vooral de minister van Verkeer en Waterstaat, die denkt altijd, als ik die snelweg nou maar breed genoeg maak, dat is mijn verantwoordelijkheid, dan kunnen er heel veel mensen naar die stad toe rijden. Maar wat je vergeet is dat het een soort van fuik wordt, waardoor je niet meer verder kan. En daarom moet je inderdaad fors investeren in het openbaar vervoer. Ik moet aangeven, dit kabinet is echt de eerste kabinet dat 100 miljoen uittrekt voor de fiets. Maar om eerlijk te zijn, dat is niet genoeg om alle knelpunten op te lossen. Alleen voor Amsterdam heb je eigenlijk al een half miljard nodig. En dan zeg ik, want een half miljard extra? Nou ja, voor de fiets heb je ongeveer een half miljard nodig. Dan wil je al die knelpunten oplossen. Dus wat ik zeg, als je geld is schaars, meneer Baudet, hè, je moet daarin toch keuzes maken. Dan weet ik heel, heel duidelijk wat we moeten doen. Je moet nu niet in heel Nederland, je moet niet kiezen voor meer asfalt. Je moet kiezen voor openbaar vervoer. En dat is zowel light rail als de bus op plekken waar dat nodig is, als vooral ook veel meer fietspaden. Meneer Kuzu, ik ben benieuwd naar uw reactie hierop, maar ik wil je ook meteen een vraag daarbij stellen. Kunt u hem mooi in één keer meepakken. Want u bent ook voor lagere parkeertarieven in de stad. Dat klopt helemaal. Stimuleert u daarmee dan autogebruik? Nou, kijk, wat we zien met betrekking tot het parkeerbeleid is dat het echt de klauwen uitloopt. Het is gewoon bijna onbetaalbaar geworden. Het is een rip uit je lijf, bijna. Waar het gaat om deze stelling, je hoeft geen hogere wiskunde gestudeerd te hebben om te zien dat het enorm druk is in Amsterdam. Dat betekent dat je meer moet gaan investeren in het openbaar vervoer en ervoor zorgen dat het openbaar vervoer ook aantrekkelijk wordt. Dat betekent enerzijds dat je de infrastructuur moet verbeteren. Denk bijvoorbeeld, hè, zoals Buma ook stelde, de verbinding tussen Schiphol en Amsterdam, maar ook lijn 50 doortrekken van de isolatorweg naar Centraal Station. En wie moet daarvoor gaan betalen? Het is cofinanciering vanuit de gemeente en vanuit het Rijk wat mij betreft. Maar het allerbelangrijkste is wel dat we ervoor moeten zorgen dat het openbaar vervoer ook betaalbaar blijft. Ja. En dat is ook enorm uit de klauwen gelopen. Mevrouw Marijnissen, hoe kijkt u aan... Even die parkeertarief. Is dat voor bewoners of voor bezoekers? Bewoners of bezoekers? Allebei. Oké. Dus we gaan... Allerlei bezoekers die dan met de auto in de stad komen en die dan voor je deur zitten. Als je ervoor zorgt dat het openbaar vervoer aantrekkelijk wordt, waar het gaat om de betaalbaarheid, dan zorg je ervoor dat je ook het verkeer in de stad ontlast. Goed. Maar tegelijkertijd, als we eens kijken naar de parkeertarieven in Amsterdam, geen enkele stad in Nederland is zo duur als Amsterdam. Nee, dat het is gewoon dat bijna onmogelijk geworden om naar het centrum van Amsterdam te gaan. Maar bent u nu met de auto? Nee, meneer Ascher, ik ben nu met de auto, maar we hebben wel gecarpooled. Dat is één keer per ronde. Mevrouw Marijnis, ik wil namelijk naar u toe. Want ik hoor hier veel over bijvoorbeeld cofinanciering. Hè? De investeringen in onze OV, het ontsluiten van Amsterdam. Dat moet cofinanciering, privaat, vanuit het Rijk en vanuit de gemeente. Hoe kijkt u daar tegenaan vanuit de SP? Nou, wij vinden het vooral belangrijk dat het openbaar vervoer toegankelijk is, snel is, goed is, maar ook betaalbaar is voor de mensen. En als we nu, want dat was toch ook de insteek van dit debat, hè? Den Haag, wat kan Den Haag voor onze hoofdstad betekenen? Nou, we hebben nu te maken met een kabinet wat bijvoorbeeld de btw-belasting heeft verhoogd. Ja. Ook op het treinkaartje, het buskaartje, het tramkaartje. Ja, daarmee stimuleer je mensen natuurlijk niet, help je mensen natuurlijk niet om het openbaar vervoer te gebruiken. We hebben als SP in Amsterdam veel actie gevoerd voor bijvoorbeeld voor behoud van metrolijnen. Die toch dreigden geschrapt te worden. Bijvoorbeeld een lijn van Zuidoost die echt de Zuidoost met de rest van de stad verbindt. Nou, dat zijn volgens mij belangrijke dingen. Laten we daarmee beginnen, dicht bij mensen. Maar vooral ook zorgen dat het snel, goed is, maar ook betaalbaar is. Ja. Meneer Baudet, dit is natuurlijk een verdelingsvraagstuk. Want elke euro die je uitgeeft, kan je aan het een uitgeven of aan het ander. Maar jullie hebben bepaald dat wij moeten kiezen tussen deze twee posten. Ja. En ook allerlei andere posten waar we veel beter op kunnen snijden. Okay. Maar dan wil ik eerst nog even uw concrete vraag aan het Rijk. Bijvoorbeeld. Ik zal een voorbeeld geven. Ja? De Noord-Zuidlijn moet worden doorgetrokken naar Schiphol. Je moet gewoon heel snel naar de luchthaven toe. Je moet grote parkeergarages bouwen aan de randen van de stad. Zodat mensen, die knelpunten waar je het over hebt, dat klopt natuurlijk. Maar als je mensen een hele goede verbinding geeft vanaf die ring van parkeergarages het centrum in via openbaar vervoer, dan geef je zowel de ruimte aan automobilisten om snel naar de stad toe te gaan, als stimuleer je dus openbaar vervoer om vervolgens de stad dat weer in te gaan. Ik ben het helemaal eens, dat moet je cofinancieren. Dat is namelijk iets wat overlapt. Maar heel belangrijk, heel veel van de kartelpolitiek, wat ik nu al een jaar meemaak, gaat over in de box keuzes. Van gaan we openbaar vervoer of gaan we auto's? Maar als je out of the box denkt, dan zie je dat je die dingen kunt verbinden. Maar dan wil ik veel meer dan jij vermogen. Maar dan wil ik van u heel kort. Dan was Buma behoorlijk out of the box aan het denken. Ik zei ook al van tevoren, ik verheug me erop dat Forum voor Democratie samen met het CDA hier in Amsterdam. Maar dan wil ik heel kort, en dan ga ik naar meneer Buma, wil ik heel kort van u in twee zinnen horen wat u dan out of the box denken vindt rondom het stimuleren van OV, wat u dan wilt. Meneer Baudet, nee, dan kijk naar u. Daarna die vraag snap ik niet. Nou, meneer Baudet zegt, we moeten out of the box denken. Nee, nee. Is wat heer Baudet wil. Ik heb geen idee. Ja, heel kort, en dan met u. Ja.
veiligheid in het openbaar vervoer is een probleem. En de betaalbaarheid van het openbaar vervoer is een probleem. Toegankelijkheid. Ja. Wij willen het openbaar vervoer in Amsterdam gratis maken voor politiemensen. Dat is ook een lange tijd zo geweest, ook in Rotterdam. Ja. Dan heb je dus twee vliegen in één klap. Je stimuleert het gebruik van openbaar vervoer. En je maakt het openbaar vervoer veiliger. Want de tram kan adverteren. Volgens mij is het zo dat een agent die nu in zijn werk in die tram stapt, dat gratis doet. Ja, doet hij dat buiten zijn werk? Eén ding, laat me even mijn zin in ieder geval afmaken. Maar daar hadden we het niet over. We hadden het niet over agenten in functie. Nou, maakt u uw zin even af. Dat zou ik graag doen. Ja. Een agent niet in functie is een gewone Amsterdammer. Heeft geen pistool bij zich, heeft geen pepperspray bij zich, heeft ook geen gummiknuppel bij zich. Maakt dus helemaal voor de veiligheid niet uit. Ik hoop dat die man als hij instapt niet gratis is, waardoor hij aan die andere mensen moet zeggen, hé, ik ben de politieman, maar ik ben niet gewapend. Ik vind dat, of het nou een verpleegkundige is, of een leraar, of een agent, iedereen moet in deze stad betaalbaar openbaar vervoer hebben. En weet u, dat is niet heel makkelijk, want openbaar vervoer is duur, moet aangelegd worden, en gratis openbaar vervoer, uiteindelijk betalen we het allemaal. Maar het is een grote opdracht om het betaalbaar te houden voor iedereen. En echt een agent, niet in functie, heeft iedere bescherming nodig, moet niet hoeven te werken zonder zijn pistool. Meneer Klaver, dan meneer Ascher. Ja, laat me nu, als je dit hoort, zou je denken, nou, Amsterdam krijgt binnen no time echt een light rail verbinding met Schiphol en er komen nog meer fietspaden bij. Laat ik ook zeggen wat de consequentie is als je dit echt helemaal doortrekt. Dan betekent het dat je zegt, de binnenstad in Amsterdam, misschien is het niet heel populair, maar de binnenstad in Amsterdam, daar horen gewoon eigenlijk geen auto's te komen. Die is veel te klein om daar allerlei auto's te hebben. Dat betekent het gewoon dat we die bikkelhard gaan weren uit de binnenstad. Dat klinkt misschien niet populair, maar het is wel wat nodig is. Wil je een stad leefbaar houden? Want auto's hier op dit moment in Amsterdam, 40% van de openbare ruimte wordt ingenomen. En wat is dan de binnenstad? Is dat alles binnen de A10? Dat is alles binnen de ring. Of sorry, dat is de ring, dat is alles binnen de grachtgordel. Meneer Arsje, dat is dus toch weer de grachtgordel. Ja. Maar mogen dan ook... Het woord is weer gevallen. Meneer Arscher, laatste woorden voor deze ronde. Ik denk dat er wel degelijk een probleem is. We houden wel een plekje over meneer Buma. De bierfiets is al gestopt. Meneer Buma is welkom, dat hoor ik. Nee, die rijdt nu door mijn buurt. Dat is op zichzelf de grote winst tot nu toe, moet ik zeggen. Ja, vind ik ook. Maar goed, die moet ik ontwijken als ik s'avonds naar huis fiets. Even terug naar de stelling, uw laatste reactie. Er is wel degelijk een probleem met veiligheid in de stad en met toezicht. En dat moet je niet oplossen met gratis rijden voor agenten zonder wapen. Nee, daar moet je toezichthouders voor aannemen, in dienst nemen. Niet alleen op de tram, ook bij veel meer speeltuinen. En daar kun je banen voor creëren. De Partij van de Arbeid wil dat doen. Hier lokaal staat het ook in het programma. Dan kun je mensen werk geven die dan trots naar huis komen en wordt veiliger in de tram op de bus. Dat is een concrete oplossing waar Amsterdammers wat aan hebben. Het is wel grappig dat de Partij van de Arbeid... de Partij van de Arbeid is dus verantwoordelijk voor de grootste crisis in onze veiligheid de afgelopen decennia. En gaat nu een beetje hier zo van, weet je wat we gaan doen? We gaan de stad veiliger maken. Maar weigert te praten over de echte oorzaken en de echte problemen rondom veiligheid in de stad. Dus ook dit is weer... Vertelt u eens. We gaan het... Ik denk dat we daar straks nog over gaan hebben. Einde. Ja. Maar ik denk, ja... Okay. Twee derde van de politiecapaciteit in Amsterdam gaat op aan wat het parool noemt de mokromafia. Meneer Baudet, ik ga u stoppen. Want we gaan straks nog heel erg veel praten over meer integratie in de stad. En u komt zo vast nog aan uw trekken om daarop te reageren. Maar we hebben nog iets heel belangrijks te bespreken. Ik denk dat de heer Klaver dat gezien deze week ook belangrijk vindt. Namelijk Schiphol. Dus laten we daar eens mee aan de slag gaan. We hebben een filmpje. Stelling 2. Schiphol mag niet verder groeien. Schiphol wil doorgroeien om een van de grootste luchthavens ter wereld te blijven. En daarom worden er per 2020 nieuwe afspraken gemaakt. Denk aan extra landingsbanen of nog meer vliegbewegingen en passagiers. Goed voor het toerisme en voor de werkgelegenheid. Maar omwonenden en critici klagen over vlieglawaai, vervuiling en een groeiende stroom toeristen in de stad. Moet Schiphol blijven groeien of is het tijd voor een stop? Ja, ik heb voor het 1-op-1 debat naast me staan de heer Baudet en de heer Klaver. De regels zijn hetzelfde. U krijgt allebei 30 seconden voor een openingsstatement. Dan klinkt er een belletje en dan is het de bedoeling dat u afrondt. Of eigenlijk een punt zet. En daarna is het debat 1-op-1, 4 minuten lang. Meneer Baudet, u mag beginnen. Schiphol mag niet verder groeien. Schiphol moet blijven groeien. Omdat Schiphol een van de belangrijke pijlers is voor onze economie.
De Zuidas, maar ook het hele transferverkeer. Dus omdat Schiphol zo ontzettend veel internationale vluchten aantrekt, krijg je vanzelf dat er ook heel veel vluchten zijn vanuit waar je naartoe kan, vanuit Schiphol. Dus je kunt vanuit Nederland de hele wereld bevliegen. En dat komt omdat het zo groot is. En dat moet doorgaan. Meneer Klaas. Zo, is dat snel op, zeg. 30 seconden. Kunt bijhouden. Meneer Klaas. Knap gedaan. In 2015 hebben alle landen van de wereld, behalve dan nu de Verenigde Staten en Syrië, het klimaatverdrag van Parijs getekend. En dat betekent dat je ervoor moet zorgen dat de opwarming van de aarde, dat komt door de mens, dat onder de 2 graden en eigenlijk onder de 1,5 graden blijft. Ook Nederland heeft dat getekend. En als je dan gaat zeggen, Schiphol kan best wel groeien. Op Lelystad komen er 45.000 vluchten bij. Dan ga je die doelstelling van zijn lang zal zijn leven niet halen. Dus ik heb maar één boodschap. Schiphol moet niet verder groeien en Lelystad mag niet opengaan. Ja, goed. Peter. Meneer Baudet. Ja, dit zijn twee dingen. Laat me even een vraag stellen. U vindt dat Schiphol verder mag groeien. Wat zegt u dan tegen die omwonenden die nu al zo klagen over de vliegtuigen die over hun huis vliegen? Kijk, wij zijn voor op termijn een nieuw vliegveld in zee. Met supersnelle verbindingen daarnaartoe, waar we gewoon verder kunnen groeien. Op termijn? Want dat kun je natuurlijk niet van het een op het andere dag bouwen. Maar dat kan in een paar jaar wel, als we een beetje die vergadercultuur die nu Den Haag domineert doorbreken. Bijvoorbeeld Japan heeft het gedaan, Hongkong heeft het gedaan. Nederlandse baggeraars zijn daar ontzettend goed in, dus die kunnen dat ook doen. En je zult in de toekomst toch ontzettend veel meer vliegverkeer gaan zien. Dat is gewoon de toekomst. Het tweede punt, het hele waarom is dat de toekomst? Omdat we die kant op gaan met alle... De toekomst van de wereldhandel, de globalisering die gaande is, de wijze waarop mensen via het internet met elkaar connecten, daar hoort ook reizen bij. En dat zal via het vliegtuig gaan. Ja. U mag zo weer op het tweede punt. Eerst even meneer Klaver reageren. Ik denk gewoon dat dit niet waar is. Kijk, op dit moment komen er al 50 miljoen passagiers op Schiphol. Als je dat terugrekent naar alle Nederlands, kan je 3 keer per jaar ongeveer vliegen. Dat is al heel erg veel. En ik zeg niet dat we helemaal niet meer mogen vliegen, meneer Baudet. Ik zeg dat we nu niet nog meer vluchten erbij moeten krijgen. U kunt er toch niet aan voorbij gaan dat er opwarming van de aarde is. Dat we in Parijs hebben afgesproken dat we de opwarming van de aarde, dat we die gaan stoppen. Dat betekent, als je dat echt serieus meent, dat Schiphol helemaal niet verder kan groeien. Nee, en dan heb je het niet eens over de geluidsoverlast en de gezondheid van mensen. Een opstijgende Boeing 747 stoot net zoveel fijnstof uit als een miljoen vrachtwagens op de weg. Duidelijk. Meneer Baudet. Ja, dus je hebt even twee dingen. Het eerste is de misvatting dat als er, het zijn zelfs 64 miljoen vluchten per jaar, niet 50 miljoen, maar 64 miljoen passagiers per jaar, niet 50 miljoen. Dat zoeken we even op. We gaan even het zijn er 64 miljoen. maar dat zijn niet allemaal Nederlanders die ergens naartoe vliegen, omdat Schiphol zo'n grote luchthaven is. We gaan nou eens in op het punt van klimaatverandering, meneer Baudet. Ga nou eens in op het punt van klimaatverandering. Dat wil ik heel graag doen. Ik hoopte daar al eerder toe te komen, werd ik onderbroken helaas. Maar natuurlijk, het lag aan de debat. De tijd loopt door, hè? Ja, nee, goed. Er is vrijwel geen invloed van de mens op de klimaatverandering. Het Parijsakkoord... Dat ben je toch niet, serieus? Het Parijsakkoord moeten we zo snel mogelijk opzeggen, want dat is een één grote hoax. En er is ook geen enkele... Het is absoluut niet waar dat er 97% van de wetenschappers allemaal vindt dat de mens de grootste bron is van de klimaatverandering. Dat is allemaal flauwekul. En bovendien... Nee, meneer Baudet, nu wil ik dat de heer Klaver naar het woord kunt. U krijgt één moment om te reageren, want de mensen zijn gekomen om over Schiphol te praten, niet over klimaatverandering. U reageert en dan gaan we weer terug naar de stelling. Sorry, maar Schiphol heeft alles te maken met klimaatverandering. Maar 97% van de wetenschappers zijn het wel degelijk... Het is niet waar. Dat er invloed is van de mens op de opwarming van de aarde deze week. Ik weet niet of mensen het hebben meegekregen, maar er was een discussie over een wetenschappelijk debat, iets met ras. En dat was wetenschap en dat zou je niet kunnen bekritiseren. Okay. En nu is meneer Baudet, dat zijn twee onderzoeken waar we het over hebben in de wereld. En meneer Baudet zegt nu, nee, 97% van de wetenschap, dat kan ik wel links laten leggen. Hier moet ik op ingaan, dit kan niet onbesproken blijven. Meneer Baudet, weet je wat er gebeurt? Nu is de heer Baudet. Het is absoluut niet waar dat Het is absoluut niet waar. Ja, u vindt het allemaal heel grappig, want u blijkbaar de leugens van de mainstream pers serieus neemt. Maar het is absoluut niet waar
dat 97% van de wetenschappers op aarde zou, hier over dit onderwerp zou menen dat de mens grote invloed zou hebben op het klimaat. Dank u. Dat is pertinent onjuist. Meneer Baudet, waar 97% over staat, is de opvatting dat CO2 iets van invloed op klimaat heeft. Maar wat is dat? Meneer Klaver, straks lopen wij... Meneer Klaver mag straks lopen meneer Baudet en ik naar buiten en dan komen we daar een man tegen, zeg maar in een wit gewaad en dan zeg maar met zo'n witte puntmuts. En ik zeg, kijk, daar loopt de racist. En dan zegt meneer Baudet, nee hoor, dat is een tuinkabouter. Dat is hoe u omgaat met klimaatwetenschap. Neemt u plaats. Oké. Okay. Tim. En haal adem, zou ik willen zeggen. We hebben 10 minuten voor dit plenaire debat. En het publiek heeft er niet zoveel aan als we door elkaar heen gaan praten. Dus laten we vooral beginnen. De stelling was, Schiphol mag niet verder groeien. Heeft u allemaal uw bordjes gedraaid? Ja? Mevrouw Marijnissen, u zegt, Schiphol mag niet verder groeien. Als ik het voor u invul moet corrigeren, zegt u eigenlijk nee, tenzij. Hè? Als we nou echt, we kunnen schoner, we kunnen dan wel. Nou, wat we... Sorry. Ja, nou, mijn vraag is eigenlijk daarbij. Wat doet dat voor werkgelegenheid? Ik bedoel, wat zegt u tegen iemand die op Schiphol werkt? Ook een groot gedeelte van uw achterban die banen rondom de luchthaven hebben. Ja. En waartegen u zegt, Schiphol mag niet verder groeien. Tot voor kort werkte ik bij de vakbond. En een plek waar ik heel veel kwam was Schiphol. Ik heb veel actie gevoerd met de beveiligers daar, met de afhandelaars, met de schoonmakers. En die hadden één ding met elkaar gemeen, namelijk dat ze door Schiphol en het beleid van Schiphol in een race naar beneden belanden. En mensen zijn dat zat. Dus Schiphol wordt continu bevoordeeld met belastingvoordeeltjes, andere voordeeltjes. Maar ook, zeker op het punt van werkgelegenheid, dat is een goed punt. Schiphol moet dus beginnen met goed voor de mensen zorgen. En als je ziet dat die beveiligers daar allemaal werken op een nulurencontract, dat ze altijd maar oproepbaar moeten zijn. Ja. Dat die afhandelaars, die sjouwen dus onze koffers, hè, dat zijn honderden duizenden kilo's die per dag versjouwd moeten worden door die mensen. Ze krijgen niet fatsoenlijk betaald. U zegt ze eerst Schiphol de boel contract op orde krijgen en laat dan ze kunnen daar eens mee beginnen. Ja. Ja, zeker. Meneer Kuzu, ik wil naar u toe, want u zegt in uw verkiezingsprogramma dat u vindt dat budgetmaatschappijen moeten uitwijken naar andere plekken. Zeker. Maar u bent ook niet voor Lelystad. Hoe ziet u dat voor? Nee, wacht even. Wij zijn wel voor Lelystad, maar wel met de nodige waarborgen waar het gaat om de hoogte van het vliegen, et cetera. Maar laten we er wel over zijn. Schiphol kan eigenlijk niet verder groeien. Waar naartoe zou je eigenlijk jezelf afvragen? Maar we willen wel tegelijkertijd allemaal op vakantie. Het liefst vliegen. Het liefst nog 2 keer per jaar. Schiphol is tegelijkertijd ook een economische ader van Nederland. Belangrijk voor de werkgelegenheid. Dat betekent dat we eigenlijk 2 dingen moeten doen. Europese verbindingen. Ervoor zorgen dat we andere alternatieve vormen van vervoer weten te regelen. En de chartermaatschappij zoveel mogelijk laten uitwijken naar Lelystad, Eindhoven en Rotterdam. Wat bedoelt u met ander vervoer? Gewoon dat we vaker de trein pakken? Hoge snelheidstreinen, ja. Ja. Meneer Pechtold, er zijn twijfels rondom groei. Ik hoor iets over ruimte. Is de ruimte er? Je hoort iets over omwonenden die overlast ervaren. U zegt iets over klimaat? Klein ding maar. Ja, daar hebben we net heel veel over gehoord. Belangrijk. Ja. Maar u zegt alsnog, Schiphol mag verder groeien. Waarom vindt u die groei zo belangrijk? Nou, de komende jaren mag Schiphol niet groeien. Tot 2020? Tot 2020. Maar we hebben afgesproken dat daarna beperkte groei mogelijk is als het met minder, en dat ben ik met Klaver helemaal eens, met minder vervuiling te paar gaat en met minder geluidsoverlast. En we proberen, en dat staat ook in het regeerakkoord, ervoor te zorgen dat de vakantievluchten meer naar andere delen van het land worden gespreid. Dat is keuzes maken, daarvoor moet je samenwerken om tot goede oplossingen te komen. Maar ik ben het met iedereen eens die zegt, Schiphol is voor Amsterdam, trouwens voor de hele Randstad, van groot belang. En dus moeten we wel zorgen dat dat internationale karakter, dus heb ik het niet alleen over dat vakantieverkeer, dat kan, want dat is goed voor de economie, is goed voor de werkgelegenheid. Meneer Ascher? Klopt, Schiphol is ontzettend belangrijk voor heel Nederland en voor ons en voor het werk. Daarom is het ook goed dat we het hebben behouden, dat het niet onder de liberalen naar de beurs gebracht is. Maar je maakt wel afspraken. En als de afspraak is, we gaan naar 500.000 vluchten maximaal, dan moeten mensen op kunnen rekenen. Dan moet je daar een keer aan houden. En ik vind het automatisme, het moet en het zal altijd maar groeien. Dus je ziet wat er de afgelopen jaren bij is gekomen. Dus het vooral EasyJet, vooral vluchten die helemaal niet veel werkgelegenheid opleveren, die ook geen kwaliteit toevoegen. Goed werk ben ik zeer met mevrouw Marijnis eens. Een heel belangrijk punt. Ja. Het gaat niet alleen om de hoeveelheid werk, maar ook dat mensen fatsoenlijk betaald worden. Dat ze zeker zijn van hun zaak.
Laten we ons daarop concentreren. Laten we werken aan alternatief vervoer. Ja. Maar dit vind ik te makkelijk. Dit vind ik te makkelijk, want ik heb ook even die programma's gelezen. Bij GroenLinks is duidelijk. De boel op slot, geen Lelystad, duidelijk. Wat dat gaat betekenen en of je dat met een stem in Amsterdam voor elkaar krijgt. En waar je met je eigen wethouders een paar jaar geleden nog zei, Lelystad moet komen in Amsterdam. Maar ik was meer te spreken over de partijprogramma's van SP en PvdA. Want daar ben ik het eigenlijk mee eens. De een zegt innovatiever, ja, de ander zegt schoner. En D66 zegt allebei innovatiever en schoner. Oké. Ik wil naar meneer Buma. We hebben het hier gehoord over klimaatverandering, waardoor meneer Klaver zegt duidelijk, we moeten Schiphol niet verder laten groeien, want het Parijsakkoord willen wij halen. Denkt u dat met de groei van Schiphol dat Parijsakkoord nog steeds gehaald kan worden? Eén, ja. Twee, ik vind nog steeds. Ik wil toch beginnen met die stelling. Graag. En ik zie een aantal mensen hier groen indrukken. Schiphol hoeft niet te groeien. En ik ben er hard in. Ik vind dat niet eerlijk naar de mensen in de zaal. Ja. Want deze mensen weten echt allemaal. En ze hebben altijd in stadsbesturen gezeten. Dan wel in regeringen landelijk. Die wisten. Nee hoor. Nee, u niet. Nee. Dat klopt, maar ik ga hiermee door. U weet, al die mensen weten. Als de stad groeit, en dat doet hij de komende jaren. Als het land groeit, dat doet het, van 17 naar 18 miljoen inwoners. Als er meer banen bij komen, dat komen er. Gelukkig, want dat willen we allemaal. Als deze stad internationale topbedrijven wil aansturen. Al deze partijen hebben gejuicht toen het Europese medicijnagentschap hier kwam. Oké, dus eigenlijk wat u zegt is, de groei van Schiphol hangt ermee samen. Ik wil toch die spiegel voorhouden. Ja. Dat zijn allemaal vluchten op Schiphol. En het is niet mooi, het is niet fijn, want we willen liever die stilte en die rust. Maar een grote stad als Amsterdam, die een wereldspeler is, heeft een luchthaven. Dat moet beheerst. We willen schonere vliegtuigen. Ja, we willen stillere vliegtuigen. Ja. Maar het fabeltje dat die luchthaven niet groeit, is gewoon niet waar. Okay. Meneer Klaver? Kijk, zeg maar, vliegtuigen worden ongeveer 1% per jaar schoner en de luchtvaart groeit met 6% per jaar. En om heel eerlijk te zijn, of Schiphol zeg maar moet groeien of niet, dat gebeurt niet vanzelf. Weet je, dat is geen natuurkunde, dat is een politieke keuze om Schiphol voortdurend maar te laten groeien. En wat mij zo tegenvalt, meneer Buma, 2 jaar geleden al heeft de Raad voor de Leefomgeving toch een belangrijk adviesorgaan van de regering aangegeven, die mainports, Schiphol en ook de haven, het belang voor de Nederlandse economie wordt in grote mate overdreven en we zouden andere keuzes moeten maken. Het voortdurend door laten groeien van Schiphol is niet goed voor de economie en is niet goed voor de mensen die in dit land wonen. Ik heb het erover dat dit is een heel goed vliegveld. Nog meer laten groeien is onverantwoord en het is een politieke keuze. Ja, u mag reageren na meneer Ascher, want dan kunt u ze allebei in één keer meenemen. Nou, ik weet nog niet of ik op de heer Ascher ga reageren. Nou, dan reageert u alleen op meneer Klaver. Maar meneer Ascher en dan meneer Buma. Let op. Buma zegt, de anderen zijn niet eerlijk. Dat is nogal wat, hè, in een debat. Ik sta hier, meneer Buma, ik ben in Amsterdam. De anderen zijn niet eerlijk. Maar dat is natuurlijk flauwekul. Het is niet eerlijk als je doet alsof je Parijs kan halen. Als je doet alsof je het groenste kabinet ooit hebt. Terwijl je intussen zegt, ja, maar er moeten banen bij en we veranderen lekker niks. Dat is niet eerlijk. Eerlijk is, we zullen moeten veranderen. We zijn trots op Schiphol. Maar het kan en het zal niet onbeperkt groeien, meneer Buma. Dat maar zegt de Partij van de Arbeid dan nu hier, net als GroenLinks. Terwijl jaren. Nee, maar dit is even. Want jullie hebben samen deze stad bestuurd. Jullie hebben aangegeven dat het naar Lelystad moet. Klaver zegt nu, doen wij samen dat, de stad in Amsterdam. Nu zegt Klaver, wat geen Lelystad. En ik vraag nu, zegt ook de PvdA, geen enkele groei er meer bij in de toekomst, ook na 2020 voor Schiphol? Zegt u dat? Toen wij samen de stad bestuurden, meneer Pechtold, nee, ik vraag, hebben we samen tegengehouden dat u het naar de beurs bracht. Ja, ik vraag niet wat anders. Nee, maar, kon ook niet we moeten u geen gezullenis met gaan krijgen. Had het over banen, u bent van de Partij van de Arbeid. Ja. En ik vraag u, mag na 2020 Schiphol groeien, ja of nee? We gaan veranderen. Het moet anders. En anders niet. Dat zeggen wij ook. En anders niet. We gaan niet doen wat Buma zegt. Het is niet eerlijk, we veranderen niks. Dan haal je Parijs niet, dan gaat de wereld in om. Ja, okay, nee. Meneer Buma, want ik constateer dat hier geen antwoord op komt. En ik denk ook niet na 6 keer. Meneer Buma, in ieder geval niet een ja of nee antwoord. Hè? Dat wil ik u dan wel. Dat was eigenlijk een heel goed antwoord, dat bedoelde u. Ik ga meneer Buma. Nee, inderdaad, ik ben met u eens. Van de anderen komt geen antwoord. Dus ik ga dan inderdaad toch beide reageren. Eerst heer Ascher, want dat is waar, het woord eerlijk is groot. Parijs is ontzettend belangrijk. Dat geldt voor ons allemaal. Nee hoor, dus dat is niet voor mij. Ik geloof absoluut niet in het Parijsakkoord.
Staat genoteerd, meneer Buma. Oké. Okay. Onzin akkoord. Nou ja, is er iemand die dit hier gelezen heeft in de zaal? Ik wil nu meneer Buma. U heeft uw punt gemaakt. U mag zo nog één keer kort reageren. Ik ga hem even parkeren. Volstrekt onduidelijk. Meneer Baudet, het woord staat meneer Buma. Absurd. Absurde politiek. Oké. Okay. Nee, wat de heer Asje, zegt gewoon is wezenlijk, dus ik hecht daar wel aan op in te gaan. Het regeerakkoord nu wil Parijs halen. Doet dat ook. En daar zit een, wat ik zeg, beheerste groei van Schiphol in. En waarom staat dat erin? En dan ga ik weer even naar de heer Klaver. Ik heb u ook horen pleiten voor de komst van het Europese medicijnagentschap. Bijvoorbeeld. Nee, heb ik niet voor gepleit. Tegen? Heb ik niet voor gepleit. U was er, nou, in ieder geval in Den Haag was GroenLinks er heel blij mee dat we dit gewonnen hadden. Banen voor Amsterdam op hoog niveau. Maar wat is het gevolg daarvan? Onvermijdelijk. Nee, dat is mensen met vliegtuigen over de hele wereld. Maar dat, ik bedoel, ik kan zeggen dat wil ik... Jetvluchten brengen niet allemaal mensen van het medicijnagentschap. Nee, maar die willen luisteren. Meneer Buma, maak uw zin af en dan mag meneer Klaver één keer reageren of die volgt tegen is. En dan geeft mevrouw Marijnissen het laatste woord van de ronde. Dat medicijnagentschap, al die banen op de Zuidas waar volgens mij het gemeentebestuur de bouwvergunningen allemaal voor geeft. Dat zijn banen. En ook al plaatsen we uit naar Lelystad, dat zijn nu in de meeste aantallen iets van 40.000 vluchten. Dat is één startbaan. Hè? Ja. Ook dan, en daarom zeg ik toch het woord eerlijk, zit er een beheerste groei van Schiphol in. Omdat we banen voor mensen... Het publiek wil ook graag horen wat u daarvan vindt, meneer Klaver. Heel kort, want dan kunnen we naar mevrouw Marijnissen. Er zijn niet heel kort twee zaken. Het allereerste is dat ik een dubbel gevoel heb bij het thema. Enerzijds ben ik trots als Nederlander dat het hier naartoe komt. Maar ik maak me ook zorgen over wat het hier betekent bijvoorbeeld voor de woningmarkt. Ten tweede, om grote instituten hier naar Nederland te halen, heb je niet 60 verbindingen per dag nodig naar Londen. Want dat is waar we over spreken. En de groei van Schiphol moet zitten in de kwaliteit. Daar kan je best vluchten schrappen. We hebben er niet 60 nodig naar Londen. Zorg ervoor dat er andere verbindingen bijkomen. En op die manier kan je ervoor zorgen dat zonder dat Schiphol groeit, de kwaliteit toeneemt. Laatste woorden, mevrouw Marijnissen. Dat gaan we niet meer oplossen in een minuut, mevrouw Marijnissen. Het is best lastig, hoor. Het is allemaal kibbelende stropdassen die allemaal zeggen dat ze het van elkaar niet kunnen begrijpen. Nee, niet. Precies. Zo is dat, Lilian. Ja. Ik erg me wat wild aan. Hè. Maar Schiphol, er is afgelopen jaar een nieuw woord ontstaan. Hè? Geschipholt. En dat zegt volgens mij ook veel over dit debat. Dat zegt er ook over dat Schiphol eens een keer moet ophouden met steeds maar onderzoek doen naar haar eigen gewenste uitkomst toeredeneren. Dat er volgens mij veel behoefte is aan eerlijk onderzoek. Dat er veel behoefte is aan innovatie. Inderdaad, nieuwe manieren. Maar dat we ook eerlijk moeten zijn naar elkaar. En dat Schiphol op deze manier echt niet verder kan groeien. Dat ziet volgens mij ook iedereen. Goed. We gaan door naar het volgende onderwerp. We gaan richting de woningmarkt met de volgende twee stellingen. En de eerste stelling wordt ook weer ingeleid door een filmpje. Stelling 3. Amsterdammers hebben meer recht op een Amsterdamse woning dan mensen van buiten. De strijd om woningen in Amsterdam is lang niet zo hevig geweest. Voor wie is de stad? Voor de expats die dure huren in de vrije sector kunnen betalen? Voor de student die naar de stad trekt? Voor de asielzoeker die in Nederland mag blijven? Of voor het Amsterdamse gezin dat hier al jaren woont, maar door de stijgende huizenprijzen die woning met een extra slaapkamer niet meer kan betalen? Stelling 3, terwijl hier achter nog doorgefluisterd werd. Stelling 3, Amsterdammers hebben meer recht op een Amsterdamse woning dan mensen van buiten de stad. En de eerste 30 seconden zijn voor mevrouw Marijnissen. Ja, dank u wel. Kijk, iedereen in Nederland heeft recht op een betaalbaar dak boven zijn hoofd. En Amsterdam is een open stad en dat moet het vooral ook blijven. Maar wat je nu ziet is dat doordat het marktvrij spel heeft gekregen, je ziet dat gewone Amsterdammers de stad worden uitgejaagd. In Almere moeten gaan wonen, in Purmerend moeten gaan wonen, terwijl ze hier een toekomst op willen bouwen. En dan heb ik het over de thuiszorgmedewerker Aisha, die nog bij haar ouders moet blijven wonen omdat ze geen huis kan vinden. Ik heb het ook over leraar Roel, die nog steeds in een studentenflat woont. Als wij dan moeten kiezen, want er kan maar één iemand in zo'n woning, dan kiezen wij voor thuiszorger Aisha en voor leraar Roel. Boven een expat die inderdaad hier een half jaar komt, groot geld gaat verdienen en vervolgens weer vertrekt. Meneer Kuzu. Ja, wij zijn tegen deze stelling omdat het een fundamentele aantasting is van het open karakter en de identiteit van een stad als Amsterdam. We kennen al Fort Europa. Er zijn politieke partijen die schermen met een Fort Nederland door de buitengrenzen te controleren. En de SP komt nu ook met een voorstel van een soort van een Fort Amsterdam. Nou, wij zijn daar enorm tegen. Ervoor zorgen dat iedereen in deze stad kan wonen is denk ik voor een ieder belangrijk. Want Amsterdam is voor iedereen. Helder. Mevrouw Marijnissen, het fundamentele karakter waar Amsterdam voor staat, die openheid, die
tast u nu aan, zegt meneer Kuzu. Reageert u eens? Nee, sterker nog, die wordt aangetast, is mijn overtuiging, als u niks doet, meneer Kuzu. Als u namelijk niks doet, dan jaagt u die thuiszorgmedewerker, die leraar en ook die Turkse groenteboer, die jaagt u op termijn de stad uit. Is dat want zo? Want die kan hier simpelweg op dit moment geen betaalbare woning meer vinden als we niks doen. Want dit leidt ook wel echt af van het fundamentele probleem in Amsterdam waar het gaat om de woningmarkt. En we zien dat er een enorm tekort is, dat er een woningnood is. We zien dat in de afgelopen jaren ook onder de SP sociale woningen zijn verkocht. We zien dat in het middensegment enorme problemen zijn. En dat zijn volgens mij de dingen die we echt met elkaar moeten gaan aanpakken in plaats van groepen voorrang te geven of groepen mensen buiten te sluiten. Mevrouw Marijnissen. Kijk, meneer Kuzu heeft natuurlijk helemaal gelijk dat er veel meer gebouwd moet worden. En ik ben er onwijs trots op dat onze woonwethouder Laurens Evens hier, stond gisteren nog in de krant, een bouwrecord gevestigd heeft. Sinds Wieboud en Schaefer is er niet zoveel in Amsterdam meer gebouwd als afgelopen jaar. 9000 woningen zijn erbij gekomen. En wat de SP nou voorstelt is om de eerste 5000 woningen die de vrijkomen. Dus er blijven ook nog gewoon 4000 woningen over. Voor allerlei Ossenaren misschien wel die in het mooie Amsterdam willen komen wonen. Daar blijven nog genoeg woningen voor over. Maar wat wij wel echt duidelijk willen maken is op het moment dat je niks doet, als je het aan de markt laat en je ziet nu de expats hier komen met allerlei belastingvoordeeltjes en die kunnen inderdaad grof geld betalen. En daar zijn dan minder woningen voor beschikbaar. Daar zijn de gewone Amsterdammers er dupe van. Mevrouw Marijnissen, u heeft de grens gelegd op 3 jaar. Als je 3 jaar al bent, dan ben je Amsterdammer. Waar komt die grens vandaan? Ja, natuurlijk is een grens stellen altijd lastig. Maar we willen wel duidelijk zijn. En natuurlijk, er komt ook discussie over. Daar wordt ook terecht op gereageerd. Maar we hebben een duidelijke grens gesteld. Hoe komt u daarbij, die 3 jaar? Oh, omdat als je hier 3 jaar woont, je wel kan zeggen dat je hier enigszins geworteld bent. Je wellicht hier een toekomst op wil bouwen. Je hier een baan hebt gevonden. Misschien familie wel hebt wonen. En ook omdat we wel de mogelijkheid geven van mensen die niet in Amsterdam geboren zijn. Dat ze natuurlijk hier ook wel degelijk gewoon een kans kunnen maken om een fatsoenlijke woning te vinden. Ja, maar kijk. Ik zeg ook niet dat er van alles is fout gegaan in de afgelopen jaren waar het gaat om het woonbeleid in Amsterdam. Er zijn inderdaad een aantal goede slagen gemaakt. Mooi. Maar we zien ook tegelijkertijd dat er een aantal problemen zijn. Ik kijk bijvoorbeeld naar het Allergeeplein in Nieuw-West. Daar zijn woningen op de markt gezet van 50 vierkante meter voor €1100. Ik kijk bijvoorbeeld naar de Indische buurt. Die wijk is gewoon enorm aan het verjuppen, waardoor mensen die al tientallen jaren in de Indische buurt wonen, uit die wijk moeten vertrekken. En dat is niet, dat heeft niets te maken. Dat heeft niets te maken met het ontbreken van beleid. Dat lijkt bijna op bewust mevrouw beleid. Marijnissen. Nee, meneer Kuzu heeft hier natuurlijk een volstrekt duidelijk punt. En daar ben ik het ook helemaal mee eens. Dat is precies de reden waarom wij als SP knokken voor nog meer sociale huurwoningen. Ja. En ook woningen maar die wel onder de 1000 euro zijn. Zodat ook mensen met een middeninkomen kunnen betalen. Maar wanneer we kijken naar de feiten, dan zien we dat het niet helemaal klopt. Ik gaf het voorbeeld van de Indische buurt. Daar komen tegenwoordig alleen maar mensen wonen die bereid zijn om voor €4 een cappuccinootje te drinken in die buurt. Ja, waardoor de gewone mensen uit die al jarenlang in die wijk wonen, worden weggejaagd. En dan is de vraag, meneer Kuzu, hoe lossen we dat op? En lossen we dat op door het aan de markt te laten? Dat denk ik dus niet. Door ervoor te zorgen dat de huren steeds maar hoger kunnen worden wat we nu zien. En dat thuiszorger Aisha nog steeds bij de ouders woont. Ja. Omdat ze gewoon simpelweg geen betaalbare woning kan vinden. Marijnissen, of lossen we dat op door in te heel grijpen? Kort, toch, uw SP was 4 jaar hier aan de knoppen op woonbeleid. En toen is die situatie er meer gekomen dan die was. Heel kort nog even. Nou ja, we hebben ook gewoon te maken met enorme schaarste. Amsterdam is duur. Amsterdam is druk. En ik zeg net, onze wethouder Laurens Evens, die heeft een bouwrecord gevestigd. Er is nog zelden zoveel gebouwd. 9000 woningen afgelopen jaar opgeleverd. Ja. Maar nog te weinig blijkbaar. Ja. Dus is er, precies. Maar dus zijn er ook extra maatregelen nodig. En dus durven wij als SP ervoor te kiezen dat we niet de gewone Amsterdammer de stad uitjagen. Heel kort nog. Wat dan vooral belangrijk is, er is ook een ambitie uitgesproken om 50.000 woningen te bouwen tot aan 2025. En dan zou ik van de SP verwachten dat ze juist vastleggen wat voor type woning het is en dat het niet meer de markt op gaat. Dank u wel. Gaat u naar uw plek. Tim. Ja. Meneer Buma, laat ik eens met u beginnen. Dit is nou eigenlijk zo'n voorbeeld van een voorstel waarbij een gemeente zegt, wij willen een eigen regeling zodat we mensen die binding met onze stad hebben in de stad kunnen blijven wonen. Wat vindt u daarvan? Vanuit daar moet de gemeente die ruimte krijgen? Nou, ik heb hier rood. Ik ben het er echt totaal mee oneens. Waarom? Deze stad moet er trots op zijn dat er mensen van buiten naar die stad willen komen om die stad een toekomst te geven. Er zijn nog veel te veel mensen uit die stad weggetrokken. Dus het probleem is, meneer Buma, dat die mensen zijn weggetrokken? Ik ga eerst mijn zin even afmaken. Dus het probleem, misschien wilt u dat dan meenemen? Dan neem ik dat mee in de besluitvorming, zeker. Maar het is zo dat deze stad
heeft mensen van buiten nodig. Dus het probleem is niet dat mensen in de stad willen komen, maar dat er verkeerde en te weinig woningen zijn gebouwd. Deze stad heeft heel veel sociale woningbouw. Dit gaat om mensen die in het middensegment zitten, die een baan hebben, ja, die kunnen hier komen. En er wordt heel goed gebouwd voor de expats. Als je een expat bent hier, toppie. En het middensegment is vergeten. En als je dan een huis koopt, dat heb je ook nog te maken met een erfpachtsysteem, wat echt, ik zeg het tegen de Amsterdammers, niet van deze tijd is. Daar moet je mee stoppen. En de manier waarop nu die afkoopregeling is gebeurd, is niet van deze tijd. Maar u vindt dat Amsterdam niet zoveel moet bouwen voor expats, hoorde ik u dat zeggen? Absoluut een betere balans. Dus wat mij betreft, kijk, expats bouw je voor, dat komt allemaal wel. Ja. Maar het probleem is, waar moet het beleid naar kijken? Waar moet die wethouder Evans naar kijken? Naar de gewone mensen met een middeninkomen die die stad bouwen. Ja. En daar is geen plek voor. Er zijn er dus niet te veel van buiten, maar de goede huizen zijn er niet. Meneer Pechtold, minder expats in de stad, hoor ik van uw coalitiepartner. Ik denk dat het een heel ander deel van de woningmarkt is dan waar we het hier over hebben. Okay. Want degene die een probleem hebben zijn de starters of de mensen die hier een baan hebben gevonden. Ik vind niet dat ze, als je hier een baan hebt gevonden, dat je 3 jaar moet wachten voordat je hier dan ook mag wonen. Het lijkt me verschrikkelijk voor een jong gezin. Je moet 15 jaar wachten voordat je hier een betaalbare woning kunt vinden. Maar stel dat je iets kan. Nee, maar u zegt ook dat al zou je een woning vinden, dat je er dan niet in mag. Want Amsterdam gaat op slot. Er zijn maar een paar partijen, ik geloof alleen u en weer geen keus. Maar weer geen keus. Maar deze stad heeft nooit op slot gezeten voor niemand. En als ik het onderwerp mag verbreiden, en ik hoop dat u dan direct naar rood gaat, is natuurlijk deze stad, terwijl heel Nederland bezig was van de vluchtelingen komen, zag ik in Amsterdam gewoon eigen beleid om ervoor te zorgen dat inmiddels meer dan 1500 statushouders uit Syrië taal leren, meedoen, een woning vinden. Okay. Ik zou niet willen zeggen dat als er vluchtelingen aan de poorten van Amsterdam rammelen om te zeggen, nee, u mag er niet in. Maar nogmaals, het is een heel verschil. Heb je een starter, heb je een doorstromer, heb je een expat, zijn andere onderdelen van de woningmarkt. Meneer Klaver, dan mag u dan inmiddels kort zeggen. Meneer Klaver? Inmiddels niet meer. Inmiddels, het gaat echt niet alleen maar over mensen die starten zijn op de woningmarkt. Als je toevallig je relatie verbreekt en je zoekt een andere woning in Amsterdam, is het ook heel erg moeilijk geworden om überhaupt nog iets te kunnen vinden. En wat ik niet begrijp, kijk, er zijn allerlei ingewikkelde oplossingen over meer bouwen en zorgen dat er meer woningen komen. En allemaal interessant. Maar wat ik niet snap van deze coalitie, zeg maar, van dit college waar D66 in zit, dat ze gingen adverteren in Londen om expats te lokken met daar heel groot op wat de huurprijzen hier in Amsterdam zijn. Ja. Dat expats hier werken, dat mensen van buiten komen, dat is prachtig. Maar als je mensen hier gaat lokken omdat de woningmarkt hier zo prettig is, dat is het verkeerde signaal. Weet u meneer Klaver, wat ik niet snapte? Dat GroenLinks en PvdA in 2010 een bouwstop in deze stad hebben ingestopt. Daardoor hebben we de problemen. Oké. Heel juist. Ik denk persoonlijk dat het publiek, of dat het voor de Amsterdammer interessanter is wat we nu gaan doen met de stad dan heen en weer getak over wat er gedaan is. Mevrouw Marijn is even kort en ook naar meneer Modet, die moet uitleggen waarom hij een D heeft gemaakt weer. T. Omdat hij zo van check-in houdt. Daar kunnen we het over eens zijn. Mevrouw Marijn. Ja, dank u. Want de twee rechtse heren, ook rechts naast mij, geven eigenlijk ook geen antwoord op mijn vraag. Namelijk, hoe is het dan gekomen dat zoveel mensen afgelopen periode noodgedwongen, niet omdat ze het wilden, Amsterdam hebben moeten verlaten? U zegt Amsterdam gaat op slot. Maar Amsterdam is al lang op slot voor mensen met een gewoon inkomen die hier een fatsoenlijke betaalbare woning willen vinden. Daarvoor. En dat komt heel kort, omdat heel er ontzettend reactie. Veel door landelijk beleid overigens. Ja. En we hebben dat in Amsterdam proberen te corrigeren. Sociale huurwoningen moesten verkocht worden. En we laten het allemaal aan de markt. Dus krijgen hier de voordeeltjes, waardoor zij makkelijk hier kunnen wonen en een flinke huur kunnen betalen. Ik wilde en een gewone thuiszorg en een gewone geven. Leraar uit heel Amsterdam. Kort, heel kort, ik wilde net een compliment geven, maar ik blijf het geven. Ik vind dat uw wethouder ongelooflijk goed heeft gedaan. Er was een bouwstop, er is een inhaalslag. Maar wat we nu moeten gaan doen, en volgens mij is dat de volgende stelling, is zorgen dat er voor de middenhuur, voor de doorstroom, voldoende woningen Mooi komen. Mooi bruggetje. Meneer Baudet, eerst nog even over deze stelling. Heel kort, wat vindt u Amsterdam voor Amsterdammers? Je moet als uitgangspunt hebben dat de woningmarkt open blijft. Maar je moet 3 categorieën mensen voorrang geven binnen Amsterdam. Dat zijn mensen in de zorg, verplegend personeel, politiemensen en onderwijzers. Dat zijn mensen die verdienen een steuntje in de rug. Is ook iets wat het college doet, toch? Dat is ook heel belangrijk en er moet nog veel meer. Het is heel belangrijk dat je mensen de kans geeft om in de buurt te wonen, in de wijk te wonen, waar zij actief zijn, waar zij werken. Nu gaat die hele middenstand, wordt ook al genoemd, wij zijn het er mee eens, je moet veel sneller bouwen voor de middenklasse. Werkende middenklasse, die wordt de stad uitgejaagd. Maar je moet die mensen ook helpen aan een woning. Maar zegt u dan Amsterdam-Noord voor Amsterdam-Noord bijvoorbeeld? Nee, je moet het niet per wijk specifiek doen. Dat moet je mogelijk maken en verder moet je inderdaad de markt zijn werk laten doen.
is heel belangrijk. Dat is een belangrijk principe. Oh, meneer Baudet, hoe denkt u nu als u de markt zijn werk laat doen, dat die politieagent en die leraar een huur kunnen betalen van ooit wel €1500 hier in de maand omdat in Amsterdam? Toch helemaal niet? Nee, daarom zeg ik ook dat je een uitzondering moet maken voor die drie categorieën. Die mensen moet je helpen, okay. Die moet je een steuntje doen. Meneer Asscher. Ja. We hebben de komende jaren in deze stad heel hard leraren nodig. Heel hard thuiszorgmedewerkers nodig, verpleegkundigen nodig. Die kunnen niet alleen maar uit de stad komen. Ik ben geloof ik de enige die hier geboren is. Je moet er niet aan denken dat ik de enige zou zijn die in deze stad mocht werken. Nee, het zou anders moeten. Maar waar ik het heel erg met mevrouw Marijnissen eens ben, we zullen moeten durven het juist niet aan de markt over te laten. Laat je het aan de markt over, dan gaan we, en dat is de fantasie van de heer Pechtold, richting Londen en Parijs. Toch en dat willen tegen. We niet. Gewone mensen moeten hier kunnen wel. Ja, omdat ik het wil openhouden voor een verpleegkundige uit Os of een leraar Roel, die misschien uit Diemen komt in plaats van uit Amsterdam. Maar we zullen wel de markt moeten reguleren, meer betaalbare woningen bouwen. Want anders dan meneer Buma schijnt te denken, is daar een gebrek aan wachtlijsten tot 14 jaar. En de markt niet zijn gang laten gaan. Behalve op het hele dure segment waar de heer Baudet woont. Goed, losse eindjes komen straks denk ik nog in het volgende woningmarkt plenaire debat. Dan kunnen we die nog meenemen. We gaan nu kijken, hè, want er is heel veel discussie over de voorraad sociale huur en de middenklasse. En daar hebben we ook een filmpje voor. Stelling 4. Om in Amsterdam middenhuur te stimuleren, moeten er sociale huurwoningen worden verkocht. De middengroepen staan onder druk in de stad. Ze verdienen te veel voor een sociale woning, maar te weinig om in de vrije sector iets te kunnen huren. Hoe creëren we ruimte voor deze groep? Volgens Den Haag kan een stad waar 57% van de woningvoorraad uit sociale huur bestaat, best wat meer woningen uit de sociale voorraad verkopen. Maar in Amsterdam wil de meerderheid juist dat de corporaties minder bezit verkopen. Moet de hoofdstad dan maar gedwongen worden? Ja, de volgende stelling, meneer Asscher en meneer Pechtold. De stelling luidt: om in Amsterdam middenhuur te stimuleren, moeten er sociale woningen worden verkocht. Meneer Asscher, 30 seconden. Het is een buitengewoon slecht idee. Er is een gebrek aan betaalbare woningen en er moet gebouwd worden voor de middenhuur. Dat gebeurt ook. En het bizarre van het voorbeeld net, er kwam een compliment voor de SP-wethouder. Die heeft de plannen kunnen uitvoeren met een stem van D66 tegen en met steun van GroenLinks en Partij van de Arbeid. En waarom is dat belangrijk? Alle Amsterdammers moeten zeker kunnen zijn van de betaalbare woning. Dat betekent bouwen van betaalbare woning, bouwen van middenhuur en niet, en daar zit het grote verschil met D66, extra bouwen voor dure woningen. Echt een politieke keuze die voor ons allemaal van belang is. Meneer Pechtold. De plannen van de SP gingen ons nog niet ver genoeg, want het kan beter in Amsterdam. Meer dan 50% van de sociale, van de huur in Amsterdam. Met vier van uw wethouders. En u stemt er tegen. Meneer Asscher, het zijn de 30 seconden. Meer dan 50% van de huur in Amsterdam is sociaal. Dat zie je in geen hoofdstad in de wereld. En het probleem is dat in de middenhuur de afgelopen jaren, en dan heb ik het over decennia, te weinig is gebouwd. De sociale huurwoningen zijn 10 keer zoveel als de middenhuurwoningen. En die zijn hard nodig voor de doorstroming. Dank u. Punt. Meneer Asscher, in het regeerakkoord staat dat er meer sociale huurwoningen moeten worden verkocht. Kunt u de heer Pechtold uitleggen hoe dat de stad gaat veranderen volgens u? Wat D66 doet is eigenlijk in strijd met het DNA van Amsterdam. Zij zetten op middenklasse tegen de laagbetaalde. Want de boodschap is, en uw lijsttrekker hier heeft het gezegd, sociale woning is eigenlijk asociaal. Maar dat is onzin. Deze stad heeft mensen nodig. U noemde net de vluchtelingen. U noemt slachtoffers van huiselijk geweld die een betaalbare woning moeten hebben. En er is gebrek. Het is becijferd dat er de komende jaren meer sociale woningen nodig zijn. En wat wil D66 in deze stad? 8000 sociale woningen per jaar verkopen. Weet u hoeveel er vrijkomen ieder jaar? Meneer Pechtold, weet u hoeveel er vrijkomen? Ik zou niet weten hoeveel, maar 6000. De doorstroom is er in ieder geval te weinig. 6000, dat betekent dat er 2000 mensen volgens D66 hun huis uit zouden moeten. Kijk, moeten wat het verschil is met de PvdA. Meneer Pechtold. In vier jaar lukt het je niet om 60 jaar beleid in één keer om te gooien. Maar er wordt meer gebouwd. En wat ik zo belangrijk vind is dat we nu voor die middenhuur, waar iedereen om zit te snakken, dat we daarvoor gaan bouwen. Wat is de oplossing van de PvdA? Dat is mensen tegen elkaar opzetten. Want u zegt, laten we ook mensen bovenmodaal voor die sociale huurwoning in aanmerking komen. Dat betekent dat iedereen die in starter is of begint, nog minder kansen krijgt. Ik wil woningen voor de wijkagent, voor de verpleger, voor de docent. En wij bouwen ze. We hebben het gedaan met de SP, met de VVD. U had een bouwstop. Dank u wel. Meneer Asscher, u zet mensen tegen elkaar op. Interessant, hè? D66 heeft nu 4 jaar de kans gehad. Heeft tegen de voorstellen van Evans,
van de SP gestemd die door ons het gehaald hebben. En waarom zijn die voorstellen goed? Omdat die uitgaan van 40% betaalbare woningen, 40% middenhuur en 20% duurdere woningen. Dat is een balans die hoort bij Amsterdam. D66 zit toch te veel vast in een fantasie. Londen, Parijs, noem het maar op. En dat betekent dat die mensen met lage inkomens een probleem zijn. Maar die hebben de stad altijd gemaakt. Dit is juist de stad waar je naartoe komt en waar je door kan groeien. En dat moeten we zo houden. Het probleem van D66 is toch, u zegt we hebben er tegen gestemd omdat we het niet goed genoeg vonden. 4 wethouders in het college, de grootste partij van de stad, tegen je eigen mensen stemmen. Geen verhaal. En wat staat in het verkiezingsprogramma? Geen procent meer. Okay, precies hetzelfde als tegen. Ook de woningcorporaties hadden de kritieken op die plannen. En u heeft het over Parijs, u heeft het over Londen. Maar 700 tot 1000 euro, want daar heb ik het over met middenhuur. Nou, daar huur je in Londen helemaal niks voor. Ik wil dat juist mensen die rond dat modale inkomen zitten nu eens de kans krijgen. Ja. 10 keer zoveel sociale huurwoningen als die middenwoningen. Als je ervoor zorgt dat het doorstroomt, als je zorgt dat er seniorenhuisvesting is, dat kan dat gezin naar die woning toe. Daar kan vervolgens een stelletje zonder kinderen naar dat huis. Ja. En zo kom je tot de studentenkamer en de vluchtelingen. Maar de PvdA zegt sociaal te zijn, maar zorgt juist niet voor doorstroming in de Amsterdamse woningmarkt. Dank u wel. Ik stel even een vraag. Want we hebben het nu over sociale huurwoningen, maar er ligt natuurlijk een kwestie hieronder. En die kwestie is dat in het overvolle Amsterdam geen plek meer is voor iedereen. En dat de keuze die de politiek maakt voor de ene groep ten koste gaat van de andere groep. Meneer Asscher, u wilt vasthouden aan sociale huur. U wilt middenhuur. Daarmee reguleer je een heel groot deel van de markt. Wat zegt u nou tegen die Amsterdamse gezinnen die zo graag een woning willen kopen en geen betaalbaar huis kunnen vinden? Dat we moeten stoppen met het toelaten van eindeloos Airbnb. Want dat zijn mensen die kopen een huis niet om er te gaan wonen, om het alleen te verhuren. Ja, prima. Meneer Pechtold applaudisseert weer voor iets waar zijn partij eerst tegen stemde. Maar goed, gaat u door. Ik stel dat de prijs, voortschrijdend inzicht, is hard nodig. Maar er is meer dan Airbnb. Ook voor de kiezers. En wat er nodig is, is dat we de markt beteugelen. Dat je niet, als je een prins 350 panden kan kopen, als Airbnb laat zorgen dat er rolkoffers komen, dan komt dat gezin er niet tussen. Maar wat we niet moeten doen, nooit moeten doen, en dat is wat D66 doet, is doen alsof er te veel sociale woningbouw is. Dat is echt onzin. Dus in onderzoeken door dit college aangetoond dat er juist een gebrek is. En u wil er 8000 per jaar weg doen. Slotwoord voor de heer Pechtold. Ja, het verbaast me dat de PvdA, het is een beetje alsof iemand die 5 minuten van een feestje weg is en dan weer terugkomt en zegt, wat is het hier een rotzooi. Jullie hebben 60 jaar lang die woningmarkt hier beheerst. Ja. En wij zijn nu bezig. Ja. En wij zijn nu bezig om de doorstroom wel te krijgen. En dat is gelukt met de SP en de VVD, omdat jullie zeiden, omdat wij kritisch waren en omdat wij niet mensen naar de mond praten en zeggen, het is sociaal om alleen aan de onderkant te kijken, maar het is sociaal om als je in een sociale huurwoning zit, maar inmiddels door kan, dat je niet scheef woont, maar een kans hebt in Amsterdam om een woning te vinden. En dat lukt niet bij u. Ik ga er een punt achter zetten. Neemt de plaats. Tim, de anderen. Mevrouw Marijnissen, dit is nou weer zo'n onderwerp waar u vanuit de SP, uw wethouder Evans, we hebben hier de kans, omdat we met alle landelijke fractievoorzitters zitten, die wijst naar het Rijk, hè, om die woningmarkt een beetje op gang te krijgen. Wat stelt u concreet voor wat er in Den Haag moet gebeuren dat dit helpt oplossen? Ja, mooi hè. De hele avond wordt nogal eens kritiek geleverd op de SP dat wij aan de zijlijn zouden blijven staan. Dat we niet mee willen besturen. En de hele avond hoor ik alle heren vol lof over onze bestuurders. Dus dank daarvoor. En terecht volgens mij. Wat moet er vanuit Den Haag gebeuren? Het is nog niet gevallen, het wordt maar de verhuurdersheffing. Waardoor toch de verhuurders ook gepusht worden om heel veel sociale woningen te verkopen. Om zodoende die 2 miljard op te kunnen hoesten. Ja, dat helpt natuurlijk niet. Dat is een concrete knop waaraan gedraaid kan worden. Zeker. En het tweede is denk ik het hele verhaal van middenhuur. Ja, middenhuur, dan hebben we het dus over een woning tussen de 710 en 1000 euro ongeveer. Dat heet in Nederland dan al, in Amsterdam dus al middenhuur. Dan denk ik wel eens, jeetje, wat is dan hoge huur nog als dat al middenhuur is? Maar ik denk dus echt dat als we de middenhuur aan de markt laten, dan krijgen we geen middenhuur, dan krijgen we casinohuur. Dan krijgen we huur wat de gek ervoor geeft. Of eigenlijk wat de gek ervoor kan geven. En die kant moeten we volgens mij niet op. Meneer Kuzu dan, meneer Baudet. Meneer Kuzu. Ja, mevrouw Marijnissen heeft helemaal gelijk. Als we gaan kijken naar het middensegment, dan zien we dat er een enorm probleem is in Amsterdam. Ik gaf net al het voorbeeld. Het gaat ook om de woonoppervlakte. Ja. 50 vierkante meter voor 1100 euro. Kijk, die plannen van Evans zijn natuurlijk prachtig waar het gaat om 40
40% sociaal, 40% middensegment en 20% duur. Maar als je het middensegment niet gaat reguleren, krijg je in Amsterdam een tweedeling van sociale woningen en alleen maar dure woningen. Hoe wilt u dat reguleren? Dus het middensegment reguleren, ervoor zorgen dat er prijsafspraken worden gemaakt, dat er afspraken worden gemaakt met woningcorporaties over het type woning en over de prijs van de woning. Ja. Meneer Baudet, goed idee? Nou, kijk, de woningmarkt en de huurmarkt in Amsterdam is verpest. Dat is denk ik iets waar heel veel mensen het hier over eens zijn. Maar het gaat nu over een aantal aspecten waar wij ook positie in hebben. Wij denken dat de sociale huur minder moet, dat je meer moet bouwen voor de middenklasse. En inderdaad dat je mensen moet stimuleren om hun huis ook zelf te kopen. Maar dus u wil naar 20% sociale huur, je moet huur, mensen toch stimuleren om hun eigen huis te gaan kopen. Dus sociale huurders. Maar je moet ook, dat is meer iets voor landelijke politiek, je moet de huurdersbescherming verminderen, zodat mensen eerder huurders in huis durven nemen. Dus er is heel veel leegstand, ook in Amsterdam. En dat drijft die prijzen op. Dus behalve het feit dat er te weinig gebouwd wordt voor de middenklasse, is het ook zo dat er te weinig verhuurd wordt voor de middenklasse, omdat mensen gewoon bang zijn om huurders hun huizen in te laten. En dat is iets wat landelijk aangepakt moet worden. Ja. Dat zou Amsterdam enorm helpen. Meneer Buma, we hoeven niet de hele vergelijking op te lossen, maar dat klinkt een beetje als we moeten het ontslagrecht versoepelen, want er worden meer mensen aangenomen. Dat is juist, op de woningmarkt. Dat is ook zo. Wat vindt u daarvan, van het voorstel van meneer Baudet? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik deze out-of-the-box gedachte nog niet helemaal kan op verzoek van de heer Baudet, maar ik zou toch ook weer even naar die stelling willen. Ja. Namelijk de vraag, helpt het om huurwoningen te verkopen? Dat zal helpen, dus ik ben er ook helemaal niet tegen. Maar het is natuurlijk niet dé oplossing. Maar ik vind wel, en daar ben ik echt heel kritisch op, door de jaren heen heeft deze staat altijd gedacht dat sociaal betekent meer sociale huurwoningen. Maar het is niet sociaal als mensen die net wel een baan hebben, er niet meer kunnen wonen. En daar is het probleem ontstaan. En dat moet veranderen. Ja. Daar zijn dus mogelijkheden voor. Dus inderdaad, verkopen. Alsof er mensen met een baan niet een sociale huurwoning wonen. De meeste Amsterdammers hebben gewoon inkomen waarmee je in zo'n woning zit. Met een baan, meneer Buma. Laat het meneer Buma. We moeten niet boos worden. We zitten hier over een probleem. In Amsterdam nog maar halverwege. Mensen met een baan, die kunnen natuurlijk niet in sociale huur. Natuurlijk wel. Ik wil dat toch. Meneer Buma? We moeten toch even dit chargeren niet doen. Dank u wel. Want het is een heel groot probleem voor mensen die naar die stad willen komen. Daar hebben we het over gehad, dat er voor hun geen woningen zijn. Dat is veel de vrije sector. En welke verantwoordelijkheid heeft het Rijk daarin om de Amsterdamse woningmarkt te ontlasten? Het Rijk kan daar iets aan veranderen. En dat doen we ook in dit regeerakkoord. En ik zou het graag meer willen doen, maar de thans niet aanwezige collega's zijn zeer tegen. Verhuurdersheffing? Nee, want we hebben het over. Wat mijn stelling is dat woningcorporaties, als het knel is, best wel wat meer dan alleen maar die sociale woningen mogen doen. Het vorige coalitie, ik weet niet meer welke partij daarin zat, heeft dat helemaal tegengehouden. Okay. Maar als je iets meer ruimte biedt om ook daarboven te gaan bouwen. Coalitiegenoot, ik heb meneer Klaver. Als je ook daarboven gaat, krijg je dus meer ruimte. En echt, dan krijg je in deze stad een woningvoorraad, maar niet onderbreken, een woningvoorraad die het mogelijk maakt dat mensen die een baan hebben van buiten komen voorstellen, gewoon in deze stad kunnen wonen. Meneer Klaver. Hier ben ik het op dit punt ben ik het met de heer Buma ben ik het eens. En het mooie is, volgens mij is iedereen het hier eens dat je huurwoningen nodig hebt voor het middensegment. Dat is helemaal niet het punt. Nee. Maar wat hier wordt gezegd is, je zal daar sociale huurwoningen voor moeten afbreken. En dat begrijp ik. Je moet ze verkopen. Je zal ruimte moeten maken in de sociale huurwoningvoorraad. En daarvan zeg ik, dat is ridicuul. Op dit moment wonen er in Amsterdam meer mensen scheef, zeg maar, die te veel huur betalen in relatie tot een inkomen dan andersom. Maar dus je moet helemaal niet zeggen, we moeten van die sociale huurwoningen. Maar zou je er dan niet voor pleiten om bijvoorbeeld de inkomensgrens op te hogen? Ja, dat is wat ik zeg. Op dat punt ben ik het eens. Maar je moet kijken, uiteindelijk moet je je afvragen, is het gezond voor een stad en voor een samenleving om bijna 60% van je woningmarkt gesubsidieerd te hebben, sociale huur? En het antwoord daarop is natuurlijk nee. Dat is voor u op lange termijn is dat niet houdbaar. Dus je moet daar toch toe naar liberalisering van de woningmarkt. Alleen de vraag is, hoe kom je daar? Niet dat je een combinatie van maatregelen moet hebben. Bent u tegen hypotheekrente aftrek? Eerst meneer Pechtold en dan moet u even neerlaten. Je moet bouwen. En je moet niet, zoals ik nu helaas ook GroenLinks naast de PvdA hoor zeggen, met de spelregels gaan knoeien. Want dat betekent dat je de concurrentie binnen die sociale huurwoning alleen maar groter maakt. Dat zou ik niet willen. Wat ik van belang vind en wat corporaties ook willen, is dat je kan verkopen om ook weer te vernieuwen, om weer te verduurzamen. Het is heel belangrijk dat mensen die dat kunnen. 8000 per jaar verkopen. Ik vind het heel belangrijk dat mensen die dat kunnen, een sociale huurwoning waar ze in wonen, kunnen kopen. Bezit van de zaak zorgt dat mensen er beter voor zorgen. Dat is goed voor de wijk. Vervolgens kan de corporatie met dat geld vaak weer twee woningen bouwen om weer te zorgen dat er duurzamer, dat bijvoorbeeld niet vier hoog zonder lift, maar dat er goede woningen komen. Dus het alleen maar vasthouden wat de heren willen is heel slecht. Ja. Vernieuw en stroom door. Oké, laatste losse eindje. Stroom door.
stroom door betekent in dit geval rot op. Ja. Uit van de mond van de heer Pechtold. Hij heeft zelf gezegd, 56%. Toen hij de vraag kreeg, waar moeten die mensen dan heen? Toen zei de heer Pechtold in een interview op AT5, daar hebben we overloopgebieden voor. Wat betekent dat? Die mensen moeten naar Almere en Purmerend. Nee, het havengebied kan hier prima wonen. Als je meer woningen verkoopt dan er nodig zijn, als je meer woningen wil verkopen dan er vrijkomen per jaar, moet je ook eerlijk zeggen, we willen jullie niet in de stad. En dat is dus een hele andere politiek die D66 bedrijft. Het is wel lef hebben, van de PvdA, die in het vorige kabinet de verhuurdersheffing vele malen groter had. En waar D66 met ChristenUnie en SGP een flinke klap hebben afgedaan. Bij deze kiezers 8000 woningen per jaar en dan is 6000 vrij. Nee, meneer Asscher. Meneer Buma en dan meneer Baudet het laatste woord, want we moeten nog even de hypotheekrenteaftrek aftikken volgens meneer Klaver. Wij zijn voor behoud van de hypotheekrenteaftrek. Daar gaat Amsterdam niet over. En we willen de erfpacht afschaffen. Nou, dan kunt u meneer Buma waarschijnlijk aan uw zijde vinden. Toch even, als ik deze woordenoorlog tussen de heren zie, dan, eerlijk hoor, dan snap ik dat er gewoon geen goed woningbeleid in deze stad is, want het is alleen maar gevechten. En het kan wel, en het zijn niet hele grote veranderingen. Het is niet zo dat door de verkoop van de voorraad sociale huurwoningen de wereld verandert. Maar het is wel een middel. En de vraag was hier, is het een middel? En ik zeg ja. Want ik ben het met de heer Pechtold eens dat het soms heel verstandig kan zijn. Soms ook niet. Maar stop met altijd die ideologie in die woningmarkt. Het gaat niet om ideologie. Het gaat om de vraag hier of mensen in die stad kunnen wonen. En dat kan nu niet. Ja. En met ander beleid kan het wel. Meneer Klaver, laatste woord. En dan meneer Koes, het allerlaatste woord. Want zo gaat dat meestal. Meneer Klaver, is het een ideologische discussie, de woningmarkt? Vast allerlei ideologische discussies komen vanavond. Maar dit is helemaal geen ideologische discussie. We waren het erover eens dat we zeggen, ook als het gaat over de sociale huurwoningen, zou daar meer ruimte moeten zijn. Ook voor mensen die misschien iets meer verdienen dan de grens die er nu is. He, er wordt in andere landen in Europa kan dat best. Dan moet je er wel voor zorgen dat die woningen beschikbaar zijn. En op het moment dat er zo weinig woningen zijn, ook voor de mensen die niet zo heel veel verdienen, dan moet je niet deze sociale huurwoningen verkopen. Dan moet je ze behouden. Meneer Koesoe, en daarnaast bouwen. Aan kapitaal is geen gebrek om te investeren. Meneer Koesoe. Het verkopen van sociale huurwoningen is absoluut geen oplossing. Het op de markt brengen van die sociale huurwoningen zorgt er alleen maar voor dat het duurder wordt. Slechte woningen voor een hoge prijs. En aan de andere kant is het ook dweilen met de kraan open. Aan de andere kant zegt het stadsbestuur ook, ja, er moeten meer sociale huurwoningen bijgebouwd worden. Dus behoud wat goed is en zorg ervoor dat het beter en mooier wonen wordt. Goed. We gaan naar het volgende onderwerp. We gaan het hebben over identiteit en integratie. En het zal je niet verbazen, daar hebben we weer een filmpje voor. Leuk. Stelling 5. Amsterdam is een goed voorbeeld van geslaagde integratie. Het geweld tegen minderheden is de afgelopen jaren toegenomen. Zo werden de ramen van een kosher restaurant ingeslagen en hing er eind januari een onthoofde pop aan een hek bij de Sultan Emir Moskee in Noord. Maar Amsterdam is ook de stad waar vorig jaar bijna alle 180 nationaliteiten samen rouwden om het verlies om Ajax-voetballer Nouri. Gaat het nou goed of slecht met de integratie in deze stad? Heren, Amsterdam is een goed voorbeeld van geslaagde integratie. De eerste 30 seconden zijn voor meneer Pechtold van D66. Dat vind ik wel, al is integratie nooit af. En dat is niet alleen iets van de politiek, het is van ons allemaal. En dat blijkt inderdaad op de momenten dat het erom gaat. Als de burgemeester ziek is, staat heel Amsterdam op de gracht. Als er een Amsterdamse Marokkaanse voetballer in elkaar zakt, dan is zelfs de hardkernsupporter aanwezig bij de familie. En als er bij een Joods restaurant ramen worden ingegooid, zit iedereen aan tafel. Dit is de stad waar discriminatie tot nu toe nog geen zetel in de raad heeft. En dat moet zo blijven. Dames en heren. Dames en heren. Meneer Baudet. Uw 30 seconden over deze stelling. Ja, ik ben blij met het applaus, want ik vind ook dat discriminatie uit den boze is. Dat is ook waar Forum voor Democratie altijd voor pleit, ook waar ik altijd voor pleit. Discriminatie, dat moet niet kunnen en er moet dus ook veel meer integratie zijn. Want we zien gewoon dat verschillende bevolkingsgroepen echt langs elkaar leven. Er is niet zo lang geleden een onderzoek geweest, blijkt dat meer dan de helft van de onderwijzers in Amsterdam, dus op scholen, aangeeft dat de integratie volledig mislukt is. Je enorme segregatie ziet in het onderwijs, enorme taalachterstanden, kinderen die niet groepjes vormen enzovoorts. En dan hebben we het alleen maar over het onderwijs gehad.
Helder, u bent het niet eens met die stelling in ieder geval. Meneer Pechtold, er zijn natuurlijk wel wat dingen misgegaan de afgelopen tijd. Hè? Bij een moskee in Amsterdam, bij een Joods restaurant in Amsterdam. Snapt u dat mensen daar toch vraagtekens zetten bij dat integratieproces? Ja, natuurlijk. Maar dat is de geschiedenis van deze stad en is van dit land. We hebben altijd invloeden van buiten gehad. Daar werden we beter van. Soms was het botsen. Maar uiteindelijk kwamen we weer uit. Ik bedoel, de heer Baudet, zijn familie komt denk ik niet oorspronkelijk hier vandaan. Die van mij in ieder geval ook niet. Ik had een keer een bijeenkomst met nieuwe Nederlanders in het Rijksmuseum. Ik zei, nou, jullie kijken rond. Maar 80% van wat hier hangt en staat, was er niet in de tijd dat mijn familie hier rondliep. Dat is Nederland, ja. Dat is Amsterdam en daar ben ik trots op. Ja. Het zijn vervelende incidenten dus, zegt meneer Pechtold. Nou, nee, maar kijk, dat is waar. Daarom ben ik ook zo'n tegenstander van racisme of andere vormen van mensen beoordelen op hun afkomst of wat dan ook. Je moet kijken naar individuele kwaliteiten. Dat hebben we altijd betoogd. Alleen wat je dan wel ziet, is een enorme oververtegenwoordiging in de criminaliteit van bepaalde groepen nieuwe Nederlanders hier in Amsterdam. Ik noemde het al, 2/3 van de politiecapaciteit gaat naar een aantal maffiagroepen met Marokkaanse achtergrond, met Oost-Europese achtergrond, terrorismebestrijding en radicalisering. Dat is echt een heel erg groot, heel reëel probleem in de stad. En je ziet ook nog altijd, dat noemen we, maar het neemt toe. Antisemitisme neemt toe. Als je kijkt naar Joodse instellingen, die hebben allemaal zo'n hokje, helder, net nog ja, Anne Frankhuis, extra beveiliging enzovoorts. Dus ja, prachtig ideaal. Alleen de vraag is, correspondeert met de realiteit? En dan is het antwoord denk ik helaas nee. We hebben het over integratie, racisme, discriminatie. En de laatste tijd is er behoorlijk wat aandacht geweest voor u als persoon. Ah, nu ga je weer demoniseren. Nu gaan we jou die leugens over Bel ome Theo. Niet weglopen. De afgelopen jaren is er veel aandacht geweest voor pianospel, Latijn spreken en weet ik het allemaal niet, en verkleedpartijen. Wat maar bij Wilders weet ik wie ik tegenover me heb. Discrimineren op geloof. Maar u voegt daaraan bij. Wat geslacht, geaardheid en ras. Wat en ik heb de citaten waanzin klaar voor u. Wat een leugens, wat een leugens. Meneer Baudet. Even meneer Baudet zijn reactie graag. Wat een leugens. Meneer Baudet, maak een punt. Ik vind het zo erg dat niet alleen Alexander Penthouse Pechtold met dit soort verhalen aankomt zetten, maar ook de minister van Binnenlandse Zaken. En daarom hebben wij ook aangifte gedaan wegens smaad en laster. Want dit is duidelijk totaal buiten de orde. Wat is uw reactie, ik heb meneer het Pechtold heel vaak verklaard dat wij niets te maken willen hebben met dit soort zaken. Discriminatie, racisme, antisemitisme, mensen beoordelen op afkomst. Forum voor Democratie heeft het nergens in het partijprogramma. En ook Jernas Ramotage, onze nummer 2 in Amsterdam, heeft dat meermaals verklaard. Hij is daar en hij kan het nu ook verklaren, kan het ook toelichten. Deze waanzin, deze demonisering moet nu stoppen. Meneer Pechtold, ik zie geen afstand. Ik heb gezegd dat naast geloof het gaat om geslacht, geaardheid en ras bij Baudet. Geslacht als je zegt dat vrouwen overmand moeten worden. Gezegd. Geaardheid wanneer je zegt dat een homoseksuele leraar geweigerd mag worden, maar ook ontslagen mag worden. Gezegd, 2015 april. Punt. En ras, Afrikaniseert Europa, heeft intelligentie iets te maken met een volk of een ras? Meneer Baudet, dat is precies meneer wat Baudet u problemen met hebt. Dat stond er niet. Wat stond er wel volgens u, meneer Baudet? Dames en heren, dames en heren. Wat stond er ik volgens snap, u wel? Ik snap dat de gemoederen hoog oplopen, want de demonisering die Alexander Pechtold... Bel ome Theo, bel ome Theo. Maar deze framing is werkelijk bizar. Ik heb lang nagedacht heeft afgelopen u gezegd, kort nog, hoe Baudet het mogelijk is heel dat men op nog deze manier zich te buiten gaat aan flauwekul. Maar ik denk dat het heel veel te maken heeft met een totaal verkeerde definitie. Kijk, racisme... Helder. Dat is de bel. Heeft u gezegd... Dit is wat, nee, want ik mag heel nog één kort keer nog weglopen voor je uitspraken, dat doet Wilders in ieder geval niet. Heeft u gezegd zelf over ras dat het niet gek is dat er vooral blanken de Nobelprijs winnen, ja of misschien? Nee? En vergeet u daarmee, heeft u dat niet gezegd? We zoeken het voor u Tim krijgt op u zo het podium, dank u wel. Maar ik wil nog... Tim krijgt u zo het woord. Er is dus geen sprake van, nog eenmaal, dat ik of Jernas of Forum voor Democratie mensen zou willen discrimineren. Of Tim gaat het debat op nu andere leiden manier willen beoordelen op basis van afkomst. Geen sprake van. Meneer Pechtold, okay, zoekt uw plek, dank u wel. Merci. Goed.
Ik zit dit ook maar een beetje te beluisteren, hè, als gewone Amsterdammer die hier woont. En ik zou toch iets meer terug willen gaan naar de stelling. Is Amsterdam een goed voorbeeld van geslaagde integratie? Ik heb namelijk een vraag aan u, meneer Kouzou. Ik ben benieuwd naar uw reactie op de stelling. Maar ook, we hebben het verschrikkelijke incident rondom Wittenburg gezien. En toen heeft burgemeester Van Aartsen gezegd dat er een zwijgcultuur is binnen de voornamelijk Marokkaans-Nederlandse gemeenschap daar, waardoor er een kloof is tussen de overheid en de gemeenschap daar. Vindt u dat een voorbeeld dat deze stelling ontkracht? Of hoe luistert u daarnaar? Nou kijk, de term integratie die is behoorlijk achterhaald. We zien dat tegenwoordig allerlei aspecten erbij worden gehaald om zogenaamde mislukte integratie te duiden. En het voorbeeld van Wittenburg is daar echt een heel specifiek voorbeeld van. Mensen die hier al generaties lang wonen, mensen die hier zijn geboren en getogen, dan moet je niet meer spreken over termen van integratie of over nieuwe Nederlanders. Dat zijn gewoon mensen die onderdeel zijn van deze samenleving. Maar zolang er mensen rondlopen die beweren dat ras te maken heeft met intelligentie of intelligentie met ras, zolang er sprake is dat er mensen zijn die roepen dat de westerse cultuur superieur is omdat het de slavernij heeft afgeschaft, kunnen we in Amsterdam absoluut niet spreken over een goed voorbeeld van geslaagde integratie. Meneer Aartsen, een van de voorbeelden die net genoemd werd is dat onderwijs. Hè? En u heeft, toen u nog in Amsterdam zat, zich flink tegen het onderwijs aanbemoeid. Lokaal gezien gaat de gemeente vooral over de gebouwen, bijvoorbeeld. Hè? Dat is een van de. Maar het Rijk gaat over het curriculum onder meer. En scholen bepalen vervolgens hoe ze dat doen. 1 op de 8 mensen bleek uit, 1 op de 8 leraren, heeft moeite om moeilijk bespreekbare onderwerpen bespreekbaar te maken. Vindt u dat iets waar het Rijk op in moet grijpen? Of waar het Rijk iets aan kan doen of bij kan helpen? Ja, en de stad ook. Maar ik denk dat wat hier net gebeurde toch iets te belangrijk is om nu te zeggen, hup, volgende dingetje. Als Amsterdammer wil ik best Thierry Baudet geloven en zegt, ik ben geen racist en ik discrimineer niet. Maar hij moet opgemerkt hebben, dat is een veellezer, dat heel veel mensen het toch niet begrijpen. Dat als je nummer 2 zegt, ik vind het ook jammer dat zwarte mensen een lage IQ hebben. Dat heeft hij niet gezegd. Hij is daar. Jens, kom het podium op. Deze leugens, deze laster, deze eindeloze flauwe kul in één keer recht te zetten. Ik heb nooit gezegd. Kijk nu de interview terug. Ik heb het hier bij me. Iedereen ook. Ik heb het hier bij me. Wacht. Punt van orde. Ik heb het hier bij me. Ik heb het hier bij me. Het is echt allemaal flauwe kul. Nu mag ik even een vraag stellen. Punt van orde, Tarzing. En die stelt niet aan jou, maar aan Thierry Baudet. Punt van orde. Je kunt heel vaak leugens zeggen. Ja. Maar wees dan een man. Wees niet zo huilie met je aangifte en dat gedemoniseer gejank. Iedereen heeft jou horen verdedigen, heeft Theo Hiddema horen verdedigen. Juist. Het is wetenschap. Flauwekul, neem het dan hier terug. Wees een kerel, zeg al die misverstanden, we hebben het niet gezegd, we hebben het niet bedoeld. Het had niet gezegd moeten worden. Wees een kerel, 1 keer en niet huilie. Ja, Oké. U mag reageren, maar ik wil 1 punt maken. U heeft nu gezegd dat dit te belangrijk is om niet te benoemen. U heeft dat nu gedaan, ja, toch? Mag ik het antwoord misschien? Dus zat een vraag. Die gespeelde morele verontwaardiging, terwijl hij donders goed weet ik woon dat het allemaal flauwekul is. Meneer Baudet, mag even bedacht. Reageren? Kijk, er is een verschil tussen allerlei bevolkingsgroepen en landen in de wereld op allerlei gebieden. Nederlanders zijn gemiddeld een beetje langer dan Italianen. Chinezen hebben gemiddeld een wat hoger IQ dan mensen in Nederland. Dat blijkt althans uit IQ-test. Dat heeft onder andere met voeding te maken, met kwaliteit van onderwijs, met allerlei andere zaken. Maar vindt u het een probleem dat ze een vraag hebben? Nee, ik maak hem even af, want hier gaat het steeds mis. En die verschillen. Er was gisteren nog een uitgebreide discussie op de Radio 1, allerlei IQ-wetenschappers. Dit staat niet ter discussie, dat verschillende groepen verschillend scoren. Het punt is, dat heeft helemaal geen enkele consequentie, wat ons betreft, voor de rechten die iemand heeft, de waarde die iemand heeft in een samenleving. Natuurlijk, niet iedereen is precies hetzelfde. Maar dat geeft toch helemaal niet. Waarom is dat nou racisme? Het heeft helemaal niets mee te maken. Okay. Wij willen iedereen gelijk behandelen. Iedereen op dezelfde. Ik heb helemaal niks genoemd. Ja. Ik heb niks genoemd. Maar Jernas Ramatarsing heeft het met enige zelfspot over zijn eigen achtergrond als Surinamer. Maar ik maak het echt even af. Het spijt me zeer, want deze flauwe kul moet nu stoppen. Graag. Absoluut niet. Iedereen heeft. We gaan lekker door.
Meneer Baudet, we zijn pas begonnen. En pas totdat u aangeeft dat u er afstand van neemt en niet olie op het vuur gooit met vriendje Hiddema op het moment dat je er wordt aangesproken, gaan wij door totdat je duidelijk bent. Oké, maar ik wil nu meneer Buma horen, want ik ben heel duidelijk. Ik ben heel duidelijk. Duidelijker dan dit kan je niet zijn. Ik denk en ik hoop dat de Amsterdammer dit gehoord heeft en weet wat hij daarvan moet vinden. Maar ik weet nog niet wat meneer Buma op deze stelling vindt en wat hij van de discussie vindt. En daar ben ik nu even benieuwd naar. Dus daarom het woord aan meneer Buma. Ik heb tot nu toe inderdaad mijn mond gehouden. Want ik vind wat hier nu gebeurt, daar zojuist en hier. En ik zeg dat echt een blamage voor de Nederlandse politiek. Ik maak het nog groter. Voor de wijze waarop wij in Nederland als democraten met elkaar omgaan. En ik vind dat heel erg. Mm-hmm. Want hier staat de gemeenteraadsverkiezing aan te komen op 21 maart. Die gaat over de zorgen van al die mensen hier. Politici die daar proberen een antwoord op te geven. En het niveau van het gescheld is te laag. En hier dan dat podium opkomen, denderen en allemaal dat soort dingen. En democratie is meningsverschillen hebben, maar wel met respect. En niet op deze manier. En graag op inhoud en zonder idioten demoniseren. Laten we het dan over de inhoud hebben. Weet u wat ik dan zo erg vind? Er zijn in deze stad 40%. Ja, meneer Kuzum? 40% van de Marokkaans-Nederlandse jongeren en de Turks-Nederlandse jongeren geeft aan zich niet thuis te voelen. We zien dat discriminatie stijgt. Meneer Baudet heeft het over antisemitisme, nooit over moslimhaat. Uw collega, meneer Hiddema, geeft in de Tweede Kamer aan wanneer mensen zich gediscrimineerd voelen. Ja, joh, dan moeten ze helemaal niet naar die meldingsbureaus en geen aangifte doen. Dat is klaagzucht. En wat zien we vervolgens Hiddema samen met Baudet doen? Aangifte van smaad en laster. Meneer Baudet, dat is hypocriet. Nee. Dat is belangrijk om uit te leggen. Ik ga nu het woord nemen. Ik neem gewoon het woord, want de heer Baudet heeft genoeg gezegd. En ik spreek ook de heer Kuzu. Ik spreek ook de heer Kuzu aan. Want u komt ook niet verder dan de namen noemen van de fractie van de heer Baudet. Nee, het is een gevoel wat speelt onder heel veel Amsterdammers, meneer Buma. Daar kunt u niet over voorbij gaan. Dit is toch werkelijk. Dit is niet de wijze waarop je democratie doet in meneer een Buma, land. Maakt u uw punt. Bepaalt u uw punt. Mijn punt hoe het is werkt, dat hier maakt gebeurt. Buiten gewoon ernstig is. De stelling ging over de stad. Ja. En over de vraag of in deze stad sprake is van geslaagde integratie. En of u zegt nee. En mijn stelling is dat het buitengewoon arrogant zou zijn in deze stad. En heel veel mensen doen dat gelukkig ook niet om te zeggen ja, het is geslaagd. Daarvoor zijn de cijfers te slecht, de verschillen te groot, de discriminatie te vaak. En de criminaliteit nog veel te veel verschillend naar achtergrond. Dat is niet goed. Okay. Er is geen geslaagde integratie. Okay. En die los je op deze manier niet op. Ik wil even naar meneer mevrouw Marijnissen en dan u het laatste woord. Ik heb nog één vraag, meneer Pechter. Goed, maar eerst mevrouw Marijnissen en dan meneer Klaver. Ja, dank u. Het lijkt soms wel degene die het hardst roept, die krijgt hier het woord. Dank. Ik merk dat de heer Baudet nogal ambivalent is, als ik dat zo mag zeggen, als het gaat over wetenschappelijke onderzoeken. Ik kon niet duidelijker zijn dat ik net geweest ben. Ja. Wij willen niemand discrimineren. Überhaupt niet. Ik heb u gehoord, maar ik ben het wel eens dat het wel heel triestig is als wij hier een debat willen voeren over de gemeenteraadsverkiezingen. Ja. En dat hebben we van de week ook al in ons nationale parlement gehad. Dat kennelijk de dag is aangekomen dat we weer over rassen moeten spreken. Mm-hmm. Ik zou zeggen, neem er dan ook afstand van. Dan kunnen we er ook over ophouden. Ja. Dan kunnen Maakt we over u uw de punt dingen over de stelling. Spreken waar het werkelijk over gaat. Nee, goed, maar sorry, maar de heren hebben het hier natuurlijk ook al de hele tijd over. Hè? Dus ik zou graag wel willen reageren. Want ik denk dat iedereen snapt hier dat er intelligente mensen zijn en minder intelligente mensen zijn. En mensen met blond haar, met donker haar, met een donkere huidskleur en een lichte huidskleur. Maar waarom is het relevant? Of ik zeg er ook helemaal niet dat het relevant is. Dat zeg ik juist. Maar ik zeg dat het irrelevant is. Okay. Dat is wat ik de hele tijd zeg. U vindt het irrelevant? Nou, het is irrelevant, maar het is ook... Het is een soort obsessie van die mensen, dat ze het niet kunnen horen wat ik zeg. Het is irrelevant. Ja, weet je wat, er is van. Ik kom naar u toe, maar maakt u even uw punt over de stelling nog kort en dan kom ik naar u toe. Ja, want dan kunnen we ook. Nou ja, het is niet alleen irrelevant, maar het is natuurlijk ook een gevaarlijk pad. En wij willen dat pad niet op. Laten we alsjeblieft niet over rassen spreken, laten we gewoon over mensen spreken. Ja, een Forum voor Democratie. Maar als u niet helemaal niet over rassen wordt aan meneer Klaver. Ik heb net ook in het debat helaas nul oplossingen gehoord. Nul zetels nog tot nu toe voor Forum Democratie. Laten we zorgen voor dat zo blijft. Meneer Klaver. Kijk,
Weet je, iedereen kan zich wel eens verspreken. Dat doen we allemaal wel. En eigenlijk passeert dat bijna altijd de revue. Maar het interessante bij de heer Baudet, zo lang zit hij nog helemaal niet in de Tweede Kamer. Maar wat hij nu al overal waar hij op terug moet komen, dat stapelt zich op. Erkenbrand, dat was een interessant studieclubje. Okay. Je zit vijf uur lang te praten met de notoire racist. Is dat, ik wil me graag verdiepen in allerlei opvattingen. Het feit dat wij hier zo lang op doorgaan, op dit punt, van gewoon racisme, zoals ik het zou willen noemen, dat heeft een reden. Omdat u er niet werkelijk afstand van neemt. Omdat we zeggen, nee, natuurlijk ben ik niet voor discriminatie. Maar er is een verband gelegd. Er is een verband gelegd tussen huidskleur en intelligentie. En dus is eigenlijk de vraag die ik aan u zou willen stellen. Hoe groot is de kans dat iemand met een donkere huidskleur, we hebben twee mensen, met een donkere huidskleur en met een lichte huidskleur. Hoe groot is de kans dat de een intelligenter is dan de ander? Moet ik dat weten? Ja, maar, ja dit bedoel ik. Dat is het probleem. Maar, meneer, ja, nee, dan, zo, nee, wat is. Nee, hoe moet ik het weten? Dat is het probleem. Ik stel u een vraag. Moet ik dat weten? Het gaat godverdomme. Het gaat verdorie. Het gaat hier al een hele week. Al een hele week gaat het hierover. Ik stel u een dood eenvoudige vraag. Oké, okay, dan moet u het antwoord ook even horen nu. En dan heeft u nog een vraag, meneer Pech. Nee, ik denk als je het onderzoek op de Universiteit van Harvard doet, dat de kans. Precies even groot is dat ze precies even intelligent zijn. Maar exact. Vindt u niet het probleem? Exact. Wacht even. Het hangt er vanaf in wat voor sociale omstandigheid iemand is opgegroeid. Hangt van onderwijs af, hangt van voeding af, hangt van ontzettend veel factoren ergens. Af. We komen ergens. We komen ergens. Maar ik zeg er ook bij. Ik ga iets aardigs zeggen, dus pas ga nog niet gelijk weer weg. Nu komen we ergens. Wacht nog even. Wat u nou eindelijk zegt. Eindelijk is dat u gewoon afstand neemt van de woorden van uw nummer 2, de heer Hedema. En de woorden van uw nummer 2 hier in de raad. Namelijk, u zegt, er is geen verband tussen huidskleur en intelligentie. En dat is precies zoals het moet. Dank u wel, meneer Baudet. Het heeft een week geduurd, maar u heeft het toegegeven. Dank u wel. Meneer Ascher, u had nog een vraag aan meneer Pechtold. En dan gaan we naar het volgende onderwerp toe. Want Amsterdam heeft meer te bespreken ook nog. We hebben dit nu goed doorgelopen. Nou, ik had nog één vraag, omdat ik merk bij Alexander Pechtold dat het principieel is. En dat weet ik ook. En ik denk dat dat ook moet bij dit soort kwesties. Mm-hmm. Maar ik ben benieuwd wat voor consequentie het heeft. Bijvoorbeeld in Rotterdam. Hè, waar D66 natuurlijk met de trawanten van meneer Baudet een college vormt. Hoe dat leeft voor Rotterdam? Die hebben een gezamenlijke persbericht, gezamenlijke fotosessies. Al dan niet met piano. Dus ik denk dat het heel sterk zou zijn. Heel sterk zou zijn als u dan ook nu zou zeggen, ja, als dit niet verbetert, heel snel, dan gaan we niet meer met die lui in zee. Dan zeggen we onze deelname aan dat college op. Helemaal eens. Goed zo. 4 jaar geleden was Leefbaar Rotterdam een echte Rotterdamse partij. Nee, hoor. Voor de gewone man, maar niet discriminerend. Nu, als Baudet op deze tour doorgaat en denkt daar via Leefbaar Rotterdam voet aan de vloer te krijgen, is samenwerking uitgesloten. Goed, we gaan naar de volgende stelling toe, want we hebben... Het is echt alsof je in een soort absurd toneelstuk terecht bent gekomen. Ik zeg A en zij zeggen, hij zegt B. Ik zeg nee, ik zeg A. Hij zegt nee, ik zeg B. Houd toch eens op, man. Wat een waar. Wat een gekke. We gaan naar de volgende stelling toe. Laten we dan nog pleiten voor een polenquotum. We gaan naar de volgende stelling toe. We gaan gewoon naar de volgende stelling. Het is gelukt. Ja. En daar hebben we weer een filmpje voor. We gaan even kijken. Voor het ontbijt. Stelling 6. Er is een andere naam nodig voor de Koentunnel. Straatnamen, tunnels, standbeelden. Het debat over het Nederlands koloniaal verleden leidt op. De een is trots op het verleden en wil er niet mee breken. Anderen vinden verwijzingen naar het verleden een ongepaste heldenverering. De eerste basisschool die zich ontdoet van de naam J.P. Koen is een feit. Moet de hoofdstad in het straatbeeld radicaal breken met het koloniaal verleden? Of moet de Koentunnel gewoon de Koentunnel blijven? Ja. Ja. Naar de volgende stelling. Naar de volgende stelling. Ja. Meneer Kuzu, meneer Buma. Meneer Kuzu en meneer Buma. Sorry. Zo is dat. Het is meneer Kuzu en meneer Buma. Kuzu, meneer Buma. Maar dat gaat over de Koentunnel. We gaan debatteren over u gaat debatteren over de vraag. De Koentunnel moet een andere naam krijgen. We beginnen met de heer Buma. Dank. Ik moet erkennen dat ik dit toch van alle stellingen de meest bizarre stelling vind. De naam van een tunnel veranderen. Terwijl iedereen die normaal denkt afstand neemt van slavernij uit het verleden, van misdrijven uit het verleden, van mensenhandel uit het verleden, van verkrachtingen uit het verleden. Maar weet u wat het punt is? Niet de naam van die Koentunnel is het probleem. Het is de verkrachting, de slavernij
iedere dag opnieuw. En ik ben serieus in deze stad, in de prostitutiesector. Want het is een feit. En ik kijk u aan. En ik kijk u aan. Daar zit het grote drama van dit land. Niet 300 jaar geleden, maar nu. Meneer Buma. Meneer Kuza. Meneer Buma. Kuzu. Ja, sorry. Meneer Kuzu. Meneer Buma. Ik ben meneer Buma. U bent wat meneer Kuzu. Wat een tunnelvisie. Wat een tunnelvisie. Waar het om gaat, is dat er meer bewustzijn moet ontstaan over het verleden. He, meneer Koen zouden we tegenwoordig omschrijven als een oorlogsmisdadiger. Hij heeft vreselijke dingen gedaan. 15.000 mensen afgeslacht op de Banda-eilanden. Zo'n man moeten we niet vereren. Daar moeten we meer bewustwording over creëren. Waarom zouden we de naam van de Koentunnel daarom niet veranderen in de Multatuli-tunnel? He, ook een historisch figuur die zich in een tijd dat het niet normaal was heeft ingezet om ervoor te zorgen dat de rechten van Indische Nederlanders aan de man werden gebracht. De Multatuli-tunnel. Ik had geen goed idee. Ik vind werkelijk dat als wij de discussie voeren over de naam van een tunnel en de slavernij van 300 jaar geleden en denken dat we dan moreel beter mens worden, volstrekt fout is als we niet beseffen echt dat op dit moment onder onze neus hetzelfde gebeurt. Feit, hè? Meer dan de helft van de vrouwen onderzoek aan de Wallen zit daar gedwongen. Meer dan de helft. 70% van die vrouwen daar. Laat meneer Buma heel even uitlaten. Want het gaat over slavernij. Het gaat over slavernij. 70%. Niet over prostitutie, toch? Ik wil dat mensen dat snappen, dat mensen het zien. Dat bijna 70% van de vrouwen daar uit de prostitutie gaat met PTSS. Dat is posttraumatisch stresssyndroom. Dat heb je uit Afghanistan. Niet, meneer Kuzu. De discussie over de Koentunnel. Laat het verleden. Dat wist je niet weg. Maar wees een held en praat over het heden onder uw ogen. En ik zeg het ook tegen hen. Onder de ogen van ons hier in Amsterdam. Nu vindt slavernij plaats. Dank u. Maar we gaan het nog wel even bij de stelling houden. Het heden kunnen we niet loszien van het verleden, meneer Buma. Wat nodig is, is dat we meer besef en bewustwording moeten organiseren rondom onze gedeelde geschiedenis. Dat kunnen we prachtig doen in het onderwijs. Maar dat kunnen we ook doen door controversiële figuren. Mensen waarvan we nu zeggen dat ze foute dingen hebben gedaan, dat we die niet meer eren. We hebben het ook eerder gedaan in Amsterdam. Vroeger hadden we de Stalinlaan. Historisch besef heeft ervoor gezorgd dat we dat niet meer de Stalinlaan noemen, maar de Vrijheidslaan. Waarom houdt u er zo aan vast? Waarom doet u geen enkele moeite om ervoor te zorgen dat het gevoel van heel veel Amsterdammers niet aan de orde komt? Meneer Buma. Ik wil dat de Amsterdammers, en ook u en de collega's, niet bezig zijn met de namen van tunnels en de slavernij 300 jaar geleden, maar snappen dat het totaal verkeerde denkwijze is. En wat maakt dat de discussie daarover iets zou doen aan het oplossen van een probleem rond wat we niet willen. Slavernij, verkrachting en mishandeling. En de sector hier, ik zeg het gewoon niet, de Koentunnel is het probleem. Het probleem zit echt in de Wallen. Ja. Het is niet normaal. U heeft het punt over de Wallen gemaakt. We hebben het nu twee, drie keer hebben het gehoord. U had het net over bewustwording. Hoe kunt u dat concreet... U kunt dat concreet maken. Op welke manier moet dat gebeuren? Dat we kinderen niet alleen maar gaan vragen dat ze het Wilhelmus gaan opdreunen op maandagochtend of elke ochtend. Dat we ze niet alleen maar verplichten om naar het Rijksmuseum te gaan, maar dat we ook spreken over ons koloniale verleden. En het was volgens mij het CDA die ervoor zorgde dat tijdens de formatieonderhandelingen dat punt door D66 niet aan de orde gebracht mocht worden. En wat we vandaag zien is het compleet ontbreken van een stukje historisch besef. Ik zie het Balkenende, de laatste CDA-premier nog roepen met trots. De VOC-mentaliteit. En ik zie het vandaag ook gebeuren. Een debattrucje, meneer Buma, u komt er niet mee. Duidelijk. Wees daar duidelijk over. Wel of geen bewustwording door erkenning van het gevoel van heel veel Amsterdammers over het verleden. Ik spreek de heer Kuzu daarop aan. Reactie op de vraag die hier komt. Wat is bewustwording over het verleden als je op geen enkele manier bereid bent je bewust te zijn van het heden? Als in de Amsterdamse haven 10% lage aantal van de mannen niet vrijwillig zou werken nu, dan zouden we het slavernij noemen. De directeur gaat eruit, de haven gaat dicht. Echt in deze stad vlakbij, het is gewoon feit. Niet 300 jaar geleden, nu vindt dat maar, plaats. Ik wil even, want, en weet u wat ik dus wil, concreet dat aan moeten stopt. Werken. En die stelling, de uitbuiting van vrouwen er was een concrete op de vraag. Ja. Even heel concreet. Het gaat vandaag, of het gaat nu over de stelling de Koentunnel. Ja. Vindt u, dat is een hele concrete vraag aan u, vindt u dat door het geven van een naam aan een tunnel een persoon wordt vereerd of niet?
Nee, het gaat over de naam van de Koentunnel. Die Koentunnel is er, die naam houden we. Want die, met alle fouten uit het verleden gaat het probleem niet over de naam van de tunnel. Wij vinden dat je de man niet moet vereren op basis van hetgene wat hij in het verleden heeft gedaan. Laatste bewustwording, erkenning en besef. Maar ik wil toch, ik hoop echt dat deze stad beseft, en niet alleen de heer Kuzu, dat de discussie van vandaag niet moet gaan over het verleden. Dat wist je niet uit met een andere naam van een tunnel. Maar dat echt deze stad een schandvlek heeft die hij niet moet willen. Denk aan Jinek onlangs, de hoofdpersoon van de Deense serie. Sophia Helin spreekt ons aan, moderne vrouw. Dit is slavernij, dat is niet normaal, het moet stoppen. Bewustwording. Heren, neemt u plaats. Kim, ben benieuwd naar de mening van de anderen. Meneer Pechtold, dit is natuurlijk, de Koentunnel, formeel gaat daar de gemeente over, of een tunnel een andere naam krijgt. Maar het is natuurlijk, er ligt iets onder, namelijk een landelijke discussie. Hoe gaan wij om met ons verleden? En vinden wij daardoor dat straatnamen, tunnels, standbeelden moeten worden hernoemd? Hoe kijkt u daar tegenaan? Ik vind dat het iedere school, er was een voorbeeld, vrij staat om een naamswijziging door te voeren. Ik vind alleen dat we moeten oppassen om onze geschiedenis met witte en zwarte bladzijden niet te gaan herschrijven. Nieuw inzicht komt er iedere keer. Mijn vader werd naar Indië gestuurd om daar te gaan bevrijden. En toen hij dood was, toen zei hij, het was een vuile oorlog. En wat heb ik daar in hemelsnaam, in naam van God, koningin en vaderland, nou gedaan? Dus het is belangrijk dat je eigen geschiedenis blijft bestuderen. Als kunsthistoricus vind ik zo'n uitspraak, geschiedenisboeken, alles van waarde is weerloos. Prachtig. Maar als ik deze week lees van wie die is, Lucebert, dat wist ik al. Maar zijn verleden. Maar zou ik dan zo'n uitdrukking minder gaan gebruiken? Nee. Maar zou ik, als ik hem gebruik, bijvoorbeeld aan mijn kinderen vertellen... ja, maar deze meneer had ook wel een vlekje? Ja. Ik vind dat je je geschiedenis nooit af moet verklaren. Maar het slechtste wat je kan doen, is hem wegstoppen. Je moet hem bediscussiëren. Maar mag ik u dan een vraag stellen? Want een tunnel of een school of een standbeeld, dat is vaak natuurlijk ook een vorm van een eer betonen aan iemand. Hè? Als iemand een naam krijgt van iets. Vindt u dat dat kan veranderen? Dus dat we misschien, als we naar de persoon Koen kijken, kunnen denken. Of zegt u, laat dat dan daar staan en geef daar context bij. Is dat geef er context bij en zie dat een geschiedenis. Hier hebben we het nou over Koen, dat is 4 eeuwen geleden. Maar ik weet nog scholen die allemaal Winnie Mandela. Nou, op een gegeven moment tijdens haar leven kwamen we erachter dat er een vlekje aan zat. En dan denk je dat opnieuw. Gevaar is dat als je als politiek daar een wet voor moet gaan maken of een regel voor gaat maken, dat je dingen wegstopt. En ik wil geen dingen wegstoppen. En ik zou tegen de heer Kuzu willen zeggen, u bent hier altijd kritisch op. En terecht. Want de geschiedenis van dit land, mijn voorouders waren er nog niet zo heel lang, die van u niet. Maar ik hoop dat als we in de Kamer uw steun vragen om eens in Turkije de kattenbel aan te binden. Als we over 10, 20 jaar misschien daar weer democratie hebben, dat we dan ook Erdogan niet uitpoetsen voor het opsluiten van duizenden en duizenden journalisten, maar verklaren dat hij fout zat. U mag één korte reactie geven en dan ga ik naar mevrouw Marijnis toe en dan de heer Klaver. Ik vind het echt te bizar voor woorden wanneer we het hebben over de geschiedenis van Nederland. Wanneer we het hebben over de naamswijziging van de Koentunnel, dat D66... de partij bij uitstek die ook staat voor het gevoel hebben van heel veel mensen dat ze zich thuis moeten voelen in dit land vanwege mijn achtergrond Turkije erbij. Ik neem mijn eigen achtergrond er ook bij. Oké, mevrouw Marijnissen, de stelling en wat daaronder ligt natuurlijk, onze omgang met ons verleden. Ja, laat ik beginnen met te zeggen dat ik het lastig vind dat we vanavond wel een stelling hebben over Koentunnel, maar geen stelling over zorg, geen stelling over werk, geen stelling over onderwijs. Zo is het. Ik denk dat dat toch echt op dit moment belangrijkere thema's zijn. Ik denk de discussie. De discussie over de Koentunnel, daar is 10% van de mensen er erg fanatiek mee bezig. 5% van de mensen is fanatiek voor een andere naam. 5% van de mensen is fanatiek van, dat moeten we allemaal houden zoals het is. En u? Ja, en ik denk 90% die denkt gewoon Koentunnel, shit, ik sta weer in de file. Dat is volgens mij zoals de meeste mensen ernaar kijken. Maar is dat dan de visie van de SP op de Koentunnel, file? Meer asfalt. Om heel eerlijk te zijn, denk ik, als de Koentunnel, of dat nou zo'n compliment is. Ja, mijn eerste associatie is toch file, om eerlijk te zijn. Maar het is natuurlijk wel zo dat we oog moeten hebben voor mensen die gekwetst worden door dingen. Daar ben ik absoluut voorstander van.
Maar ik vind ook dat we op moeten letten dat we niet met de morele standaard van nu, dat we die gaan projecteren op onze geschiedenis. Okay. En daarom ben ik het erg eens dat we continu moeten werken aan ons historisch besef. Wij zijn ooit initiatiefnemer geweest, bijvoorbeeld van de gedachte van een Nationaal Historisch Museum. Goed geschiedenisonderwijs, context, duiden, discussie, dat is vooral belangrijk. Het museum staat hier in Amsterdam en dat heet het Rijksmuseum. Meneer Klaver, u vindt wel dat de naam moet veranderen? Ik vind dat die naam moet veranderen. Waarom vindt u dat belangrijk? Helemaal. Omdat uiteindelijk vind ik Koen, zeg maar, die moet een hele prominente plaats krijgen in Nederland. Heel prominente, wat mij betreft in het Slavernijmuseum. En die hoeft wat mij betreft niet op een tunnelbuis te staan. En ik vind het belangrijk dat dat wordt veranderd. Ik denk dat hij meer thuis hoort in het museum. Ik heb er ook respect voor als mensen zeggen, nou, ik vind niet dat dat moet gebeuren. Daar hebben we dan een debat over. Maar waar ik niet goed tegen kan, zijn mensen die zeggen, we poetsen onze geschiedenis weg. Dit moet absoluut niet kennen. Hoezo niet? Het feit dat deze man zulke verschrikkingen heeft gedaan in het verleden, vind ik niet passend dat hij zo'n prominente plek heeft op zo'n tunnel die iedere dag inderdaad op de radio is, omdat daar files staan. Ja. Maar het feit dat dat wordt gekoppeld aan wie wij zijn als Nederland is totaal ridicule. Meneer Arsje, dan meneer Baudet. Dat is het. Ik kan heel eind in die redenering meegaan. Trouwens ook wat Kuzu daarover zei. Ik denk dat het belangrijk is om onder ogen te zien juist de zwarte kanten van ons verleden. Zeker rond slavernij, maar ook wat er gebeurd is op de Banda-eilanden. Dat moeten kinderen leren. Toch vind ik het zelf niet verstandig om nu alle energie op zo'n naamsverandering te zetten. Omdat ik denk dat er, Buma gaf een voorbeeld nog wat verder, waar ik overigens zijn zorg deel. Maar ik denk dat als je kijkt naar racisme, dat de meeste Amsterdammers pijn hebben en verdriet hebben. Niet over die Koen, je hebt niet het gevoel dat je iemand vereert als je in die file staat. Mijn jongens zitten op school in de straat waar Mohamed Bouchiki is doodgeschoten. Ja. Ik kwam net al even langs. Op Wittenberg. Een onschuldige jongen, 17 jaar oud, die zich inzette voor de buurt. Dat heeft een waanzinnig impact voor die kinderen op die school. Er staan opeens beveiligers voor die buurt, voor de moeders van die buurt. En wat je vervolgens ziet, is dat moeders met allerlei verschillende achtergronden bij elkaar komen. En wat doet dan nog eens extra pijn? Dat op de sociale media tuig het nodig vindt om zich te verheugen in de dood van een onschuldige jongen. Ja. Dat is hedendaags racisme en dat is voor mij zoveel urgenter dan. Het is soms een beetje comfortabel om over een Koentunnel te praten als het zo dichtbij is. Het hedendaagse racisme. Laten we dat bestrijden met z'n allen. Prioritiseren. Daar ben ik het helemaal mee eens. Meneer Baudet? Ja, behartenswaardige woorden van Lodewijk Asscher. Ik ben het daar helemaal mee eens. Ik wilde zelf iets anders zeggen over het verleden. Het is namelijk bijna niet mogelijk om mensen uit het verleden die belangrijke dingen hebben gedaan, invloedrijke figuren zijn geweest, te vinden die niet ook nog allerlei andere dingen gedaan hebben. Ik bedoel, het geldt ook voor Winston Churchill. Het geldt ook voor Napoleon. Weet je, al die figuren. Dus je komt terecht in een soort glijdende schaal waar je op een gegeven moment alles moet gaan uitwissen. Alle straatnamen moet gaan veranderen. Alles moet gaan herschrijven. Dat is volgens mij niet verstandig. Wat ik wel grappig vind, ik denk dat heel veel mensen niet wisten dat Koen een politiek figuur was. Ik denk dat heel veel mensen gewoon dachten, het is gewoon de Koentunnel. Nooit over nagedacht. Dat geldt in ieder geval ook voor mijzelf. Ik heb nooit nagedacht. Dat is natuurlijk een figuur geweest. Dus iemand het zou niet leuk zijn als in navolging van Tunan Kuzu ook andere mensen zich zouden verdiepen in het leven van Koen. En we niet zomaar aannemen, oh, hij heeft blijkbaar vreselijke dingen gedaan. Maar dat we allemaal veel meer ons gaan verdiepen in wie deze man was. Niet zo lang geleden is er een film over Michiel de Ruiter geweest. Kun je ook van alles over zeggen. Misschien blijft voor meer onderwijs over ons verleden. En misschien moeten we een paar mooie films gaan maken over het verleden ook. Kijk. Goed. Zou je wel een rolletje in willen ook? Laatste woord, meneer Kuzu, en dan gaan we naar de volgende. Ik ben er wel laatste echt ronde. Ik vind, waar het gaat om racisme en discriminatie, heeft Asscher helemaal gelijk. Maar het is niet het een of het ander. Het moet allemaal tegelijkertijd. Discriminatie is een veelkoppig monster, wat deels ontstaat uit het verleden. Daar hebben dit soort discussies enorm veel baat bij om een stap in de goede richting te komen. En ik ben er enorm trots op dat wij als Denken voor hebben gezorgd dat deze discussie enorm is opgeleid. En ik zie de discussie in de samenleving ook kantelen. Waar het gaat om Zwarte Piet zien we een enorme kanteling. En ik ben ervan overtuigd dat het ook zal gebeuren met dit soort. Ook een mooi bruggetje naar de volgende stelling. Meneer Buma, dan. Ja? Oh, nou, het meest verrassende vind ik nog altijd dat die Koentunnel. Waarom heet die Koentunnel? Omdat hij bij de Koenhaven ligt en in 1966 helemaal niemand bedoeld heeft Koen is extra te eren. Het is dat wij hier een soort nieuw debatje hebben gevonden, die Koentunnel.
Daarom dat ik het punt maakte wat ik maakte. En ik blijf het zeggen, ik zal het niet verder over uitweiden. Maar deze Mag stad wel. Echt is geen... En wij dus ook als politici zijn geen knip voor de neus waard... als we die discussie voeren over het verleden. Als we de feiten van het heden laten zitten. Ja. Dat mag niet. Dat punt is en gemaakt. En dat is de slavernij vlak om de hoek. We gaan naar de allerlaatste ronde toe. En daarbij, dat is een wat apolitiekere discussie misschien. Namelijk over hoe we kijken naar stad en platteland. Maar ik heb alle vertrouwen erin dat u dat wel politiek wilt maken. Dus we gaan snel naar de volgende filmpje kijken. En dan gaan we beginnen. Blij dat jullie zoveel vertrouwen in de stelling hebben. Ja. Stelling 7. Amsterdammers hebben meer gemeen met inwoners van Londen of Parijs dan met inwoners van Etten-Leur. Nederland verstedelijkt in hoog tempo. Jonge en hoog opgeleide mensen trekken massaal naar de steden, met Amsterdam als demografische magneet van het land. Maar ook politiek gezien stemmen steden wereldwijd overwegend progressiever dan het achterland. Drijft Amsterdam af van de rest van het land, zoals Londen van Brexit-Engeland en New York van het Amerika van Trump? En heeft de politiek voldoende oog voor deze tweedeling of wordt die schromelijk overdreven? Dames en heren, de laatste stelling. Ik wil u heel kort meenemen in de reden waarom we dit gekozen hebben. Ik wil zijn naam genoemd hebben. Ebert van der Laan was iemand die zich hier vanaf dag 1 in 2010 mee bezig heeft gehouden. Die dreigende kloof tussen Amsterdam en de rest van Nederland. Hij is er niet meer. Toch vinden we dit onderwerp belangrijk genoeg om wel te bespreken. Dan maar wat minder politiek. Stelling is, Amsterdammers hebben meer gemeen met inwoners van Londen of Parijs dan met mensen van Etten-Leur. Ik wil graag eerst het woord geven aan meneer Klaver. De woningmarkt in Amsterdam lijkt soms meer op die van Londen en de luchtkwaliteit op die van Parijs. Maar ik denk dat Amsterdammers heel veel gemeen hebben met de mensen die in Etten-Leur wonen. Ik heb jarenlang in die mooie plaats mogen werken. Maar ik denk dat dat alles te maken heeft dat namelijk een docent die hier les geeft op een basisschool net zoveel last heeft van de werkdruk als iemand in Etten-Leur. En iemand die in de zorg werkt net zoveel last heeft van de marktwerking en de aanbestedingen als mensen die dat hier hebben. Dus ik denk dat we het verschil tussen het platteland en de grote stad niet te groot moeten maken, maar juist de verbinding moeten zoeken om samen op te trainen voor te zorgen dat deze mensen het makkelijker krijgen in hun werk. Mevrouw Marijnissen. Ja, jullie gaven al aan een beetje een apolitieke stelling. Ik ben het dan ook heel met Jesse Klaver eens op dit punt. Het is voor mij natuurlijk ook wat lastig. Ik kom zelf uit Os, niet uit Amsterdam. Dus om aan mij te beoordelen waar een gemiddelde Amsterdammer zich het meeste gemeen mee voelt, vind ik ook wat lastig. Ik kan me voorstellen dat het nogal uitmaakt aan welke Amsterdammer je het vraagt. Als je dan een Amsterdammer vraagt die zijn nieuwe iPad altijd in New York aanschaft en die voor een concertje op en neer naar Londen vliegt. Nou, die zou misschien zeggen, ik voel me meer gemeen met Londen en Parijs was het. Maar ik denk de gemiddelde inwoner van Amsterdam, en dat ben ik heel met Klaver eens, ja, die wil gewoon een betaalbare woning, Helder. Die wil goede zorg en een eerlijke baan. Helder. U bent het met elkaar eens. Dan toch mijn vraag. Herkent u wel die zorg, die dreiging dat het die kant op gaat? Dat Amsterdam meer gemeen dreigt te krijgen met andere grote Europese steden? Nou ja, als ik het zeg, ik denk Amsterdam als stad, ja, als ik kijk naar de woningmarkt, dan maak ik me daar heel veel zorgen over, of de luchtkwaliteit. Maar als ik gewoon naar de mensen kijk en de mensen die ik ken in Etten-Leur of hier in Amsterdam, dan zie ik hele grote overeenkomsten over dezelfde dromen die ze hebben en dezelfde zorgen die er zijn. Maar uiteindelijk zijn de problemen van mensen in Amsterdam toch veel vergelijkbaarder met die van iemand in Londen of in Parijs. Bijvoorbeeld Airbnb is iets wat in Etten-Leur niet speelt. Dat zijn dan toch de dingen waar je mee bezig bent. Etten-Leur niet, zou ik zeggen. Nee, natuurlijk, er zijn verschillen. Maar als je vraagt naar een gemiddelde Amsterdammer met wie heeft hij het meeste gemeen? Ja, dan denk ik in Amsterdam wonen ook een hele hoop leraren. En in Amsterdam wonen ook een hele hoop verpleegkundigen. En die hebben evenveel last van die bureaucratie als een verpleegkundige uit Oost, kan ik u zeggen. Ja, maar goed, uiteindelijk zien we wel dat Amsterdam internationaliseert. Er komen ook hier steeds meer mensen die een andere taal spreken, die uit Europa komen, die hier gewoon naartoe mogen reizen. Volgens mij was het buitenlands migratiesaldo in Amsterdam nog nooit zo hoog als in dit jaar, bleek uit onderzoek van de gemeentelijke onderzoeksdienst. Dat doet toch iets met de identiteit van de stad? Ja, natuurlijk. Ik bedoel, er wordt in Amsterdam natuurlijk ook veel gesproken hier over het toenemende toerisme en de drukte in de stad en de hoge kosten in de stad. En de cappuccino voor 4 euro kwam net alweer even voorbij en de gigahoge parkeerkosten. Natuurlijk, dat zijn allemaal karaktertrekken van een grote stad. Dat is waar, daar hebben we in ons minder last van. Ja, dat is ook waar. Nou goed, dan met het risico om politiek te worden ga ik het toch zeggen, hè. Genderneutrale toiletten. Rustig aan allemaal. Genderneutrale toiletten, Zwarte Piet. Dat zijn zaken waar we in Amsterdam natuurlijk naar kijken en zeggen, nou, dat hebben we of geregeld of dat gaan we regelen. Ja. Terwijl mensen in Etten-Leur daar misschien heel anders over denken. Ik heb ook wel eens in Etten-Leur een debat gehad. En daar werd het niet ingeleid door twee
blanke hoofdredacteuren. Daar werd het niet gepresenteerd door drie blanke mannelijke presentatoren. En er stonden niet op één iemand na, alleen maar blanke mannen op het podium. Dus wat wil je daarmee zeggen? Wat ik daarmee wil zeggen is dat zo progressief het hier vanavond ook niet is. Helder. Mevrouw Marijnissen. Ja, ik blijf erbij dat natuurlijk een grote stad als Amsterdam kent grootstedelijke problematiek. En natuurlijk, we hebben wonen was een belangrijk thema. We kennen vanavond hier Zwarte Piet niet meer en in Etten-Leur nog wel. Dus er is een groot verschil tussen. Ja, maar ik zou zeggen, is dat erg? Vindt u dat erg? Volgens mij is dat prima. Laten mensen hier in Amsterdam dat vooral ook zelf beslissen. En laten mensen dat in Etten-Leur vooral ook zelf beslissen. Want als ik een woordvoerder van de gemeente Etten-Leur even citeerde bij de voorbereiding. Die zei, genderneutrale wetten, daar beginnen we voorlopig nog niet aan. Is dat een risico dat die twee steden dan toch uit elkaar glijden op dat soort onderwerpen? Ik doe echt mijn uiterste best om zo geconcentreerd mogelijk op deze stelling en op uw vragen te blijven te reageren. Maar ik moet wel zeggen dat het me wel een klein beetje veel aan het worden is op dit moment. Ik mag toch hopen dat er verschillen zijn tussen steden. Dus als ik zeg, Amsterdammers hebben veel gemeen met mensen net terug, bedoel ik niet zeggen, nou die zijn echt 100% hetzelfde of ze zijn allemaal met dezelfde zaken bezig. Natuurlijk zijn er verschillen. Alleen ik zou willen benadrukken dat we uiteindelijk ook allemaal inwoners van Nederland zijn en dat uiteindelijk als het WK is, dat we echt niet hier in Amsterdam juichen voor het Engeland of voor Frankrijk, maar dat ze gewoon juichen voor het Nederlands elftal. En dat zijn de overeenkomsten die we hebben en er zijn ook verschillen. En daarmee zou ik zeggen, laten we alsjeblieft verder gaan. Mevrouw Marijnissen. Hier is een kleine. Tim, take it away. Hoi. Ja. Dat heeft één voordeel, namelijk dat we inlopen op de tijd. Cadeautje. Meneer Buma, als we dit onderwerp iets verbreden, dan is het zo dat er natuurlijk een demografische tendens is. En dan ben ik gewoon benieuwd naar uw visie daarop. Dat er krimpregio's zijn, dat er veel jonge, hoogopgeleide mensen naar de stad trekken. En dat deze stelling misschien ook een kans biedt om iets te zeggen over wat u wilt doen om ervoor te zorgen dat niet alleen regio's krimpen en regio's groeien, maar dat het hele land een goede demografische ontwikkeling doormaakt en een economische ontwikkeling. Zo, dat had ik nog niet in de stelling gelezen. Nee. Het wordt weer out of the box. Ja, dit wordt weer out of the box, meneer Buma. Ja. Ik ben de vraag ook alweer een beetje kwijt. Maar krimpgebieden versus steden. Weet je wat ik er zelf over krimpen zo grappig vind? Ik ben Fries zelf, hè, krimpregio tegenwoordig. Ik kende je vroeger niet dat begrip. Maar ik woon in de buurt van Den Haag. En als ik van Den Haag naar Amsterdam rijd, dan is het eerste bord wat ik in Amsterdam tegenkom, de afslag Sloten. Kortom, ik weet niet of je dat weet, maar dat is een stad in Friesland. Ja, hij viel niet echt. Ja, hij viel niet. Iedereen dacht, was hij ook al fout in het verleden? Ja. De humor is nog niet doorgekomen. Nou, ik moet eerlijk zeggen, als dit de reactie van de zaal is, dan bent u echt meer Londen of Parijs dan Etten-Leur. Is dat voor of achter de Koentunnel? Nou, mijn stelling is dus, kortom, ik zou bijna willen zeggen, hoedje voor een bestuur dat u aanpraat dat u Londen of Parijs moet willen zijn. Okay. Want de huizen zijn duurder, de verschillen tussen mensen zijn groter. En of nou Etten-Leur is of nogmaals Sloten. Volgens mij is het helemaal niet zo erg als deze stad daar ook wel eens een beetje op lijkt. En ik denk dat er ook in deze stad, net als in Dokkum, Sloten en Etten-Leur, heel veel mensen zijn die hele Zwarte Piet discussie totaal onzinnig vinden. Ik wil eigenlijk zeggen, is er nog iemand die op deze stelling wil reageren? Ik vind het voor een Amsterdamse redactie vind ik het een hele gewaagde stelling om toch een beetje de mensen in Etten-Leur het gevoel te geven dat misschien iets anders is. Want neemt u dat gevoel weg? Nou, vooral omdat, kijk, er was eens iemand die bedacht, ik wil kunstenaar worden. En dat was iemand die op dat moment in Etten-Leur was. Daar was dat gevoel. En dat is Vincent van Gogh. En jullie hebben hier verdorie je museum zo groot. En dan geef je af op Etten-Leur. Dus, maar waar het mij volgens mij in deze stelling om gaat, is, kan je samenwerken? Ben je bereid om in een stad als deze, zo gemêleerd hebben we het over belangrijke onderwerpen gehad, kan je samenwerken? Nou, ik vind, en dat hoop ik echt van harte, D66 heeft het nu een paar jaar in een bijzondere combinatie gedaan met SP en VVD. Maar ik hoop van harte dat de komende jaren, ook na 21 maart, in deze stad, en dat was minder gedoe dan heel veel andere steden, dat wordt vastgehouden. Met een constructieve oppositie. En met Reinier van Danzig hier aan het roer, weet ik zeker dat als D66 weer de grootste wordt, of het nou Etten-Leur, Parijs of Londen is, maar dat Amsterdam centraal staat. Meneer Baudet, u wilde nog. Ik zou zo even reageren. Ja. Nou, kijk, het hangt een beetje van de voorbeelden die je noemt af, denk ik, of er Amsterdammers zijn die meer hebben met Londen of Parijs. Want als het namelijk als voorbeeld wordt genomen, sommige Amsterdammers hebben meer met Turkije of met Marokko dan met Nederland.
of met Amsterdam, dan zou het antwoord op de stelling denk ik een andere zijn. En dat is dus door de vraagstelling wat suggestief dat we toch geen oog hebben op een heel erg groot probleem. En dat de nummer 8 op de lijst van D66 bestuurder was van de Poldermoskee en sharia-predikers hier naartoe heeft gehaald bijvoorbeeld. En dat Jesse Klaver toestaat dat zijn partij met antifascisten, die dus gewelddadig zijn, heeft de AIVD... Demonisering. Demonisering. Ja. Nou, ik dat geeft toch wel aan dat er bepaalde tweedelingen zijn in deze stad die heel erg zorgelijk zijn. Daar zouden we het wel meer over kunnen hebben met elkaar. Ongeacht wat er in Etten-Leur voor grote kunstenaars op. Ik wil een voorstel doen. U mag nog één keer reageren, want er wordt gezegd. En daarna wil ik eigenlijk, want u wilt allemaal nog heel graag één belangrijk punt maken voor deze stad. Dus laten we even de ronde afgaan en dan sluiten we hem af op deze stelling. Meneer Klaver, u mag nog één keer reageren. Nou ja, kijk, het is interessant dat ik zo word aangesproken op de Antifa. Kijk, laat ik heel helder zijn. Ik moet helemaal niks van die lui hebben, maar dan ook helemaal niks. Maar mijn partij zal met trots demonstreren tegen racisme. Met trots. Dat doen we dit jaar, dat deden we de jaren daarvoor en dat zullen we de jaren hierna doen. Ik neem afstand van rare mensen die, met wie u mij in verband brengt. Waarom organiseren wij niet samen een demonstratie tegen racisme? Want wij zijn ook tegen racisme zonder geweld. Meneer Baudet, meneer Baudet. Waarom doen we dat niet? Meneer Baudet. Waarom doen we dat niet? Meneer Baudet, ik neem afstand van mensen met wie u mij in verband brengt, waar ik helemaal niks mee heb, direct. We hebben het gehad bijvoorbeeld over zo'n clubje als Erkenbrand. We hebben het bijvoorbeeld gehad over de racist uit het zuiden daar van Amerika. Daar heb ik ook heel duidelijk afstand van genomen. Dat is het verschil tussen u en mij. Daar neem ik elke vorm van afstand van. Ik denk er nooit mee te maken gehad. Ik ga niet mee demonstreren. Jij gaat er wel mee demonstreren. Ik denk dat het publiek ondertussen hier op dit gebied misschien wel zijn oordeel kan vellen. Dat zou zomaar kunnen. Wat een waanzin. Dat zou zomaar kunnen. Nou ja, het kan twee kanten op dan. Je informeren en vervolgens aangeven dat je totaal niet eens bent met de alt-right beweging in Amerika is toch echt iets anders dan zij aan zij gaan demonstreren met gewelddadige groepen. Goed. Dat is echt iets heel erg anders. Goed. Ik wil de afsluitende ronde maken waarbij we... we hebben een landelijk fractievoorzittersdebat gehad over Amsterdam. Er komen nog heel veel debatten aan met de lokale lijsttrekkers. Maar als u nou van het Rijk, dan wil ik eigenlijk twee dingen van u horen. Het liefst een beetje kort en bondig. Wat vindt u belangrijk voor Amsterdam? En wat gaat u vanuit het Rijk of vanuit de Tweede Kamer, waar gaat u nou voor pleiten om Amsterdam een beetje te helpen de komende jaren, als zij geholpen moeten worden? Dat is dan de aanname. Meneer Buma, wilt u beginnen? Ik wens deze stad toe na de gemeenteraadsverkiezingen en ik wil er ook aan bijdragen dat de gewone Amsterdammer die hier zijn brood verdient, die de toekomst voor zijn kinderen hier wil, dat die centraal staat. En niet de toerist, niet de uitbuiter, niet degene die er een potje van maakt. Daar kan het Rijk bij helpen. Ik heb een aantal voorbeelden gegeven. Maar het is als eerste aan het stadsbestuur. En vooral wens ik deze stad toe politici die niet alleen over en met elkaar praten, maar vooral met de stad. Goed, meneer Pechtold. Ik hoop dat deze stad, waar de afgelopen jaren goed is samengewerkt, dat dat ook blijft. En dat men op de inhoud blijft concentreren. Want woningnood, alles wat we hebben gezegd over onderwijs, ik vind dat we iets te weinig over duurzaamheid hebben gesproken. Maar dat speelt ook in deze stad. En u vroeg, wat kan Den Haag dan bieden? D66 is een van de regeringspartijen, is hier een grote partij. En dat betekent ook dat Amsterdam voor ons heel belangrijk is. Of het nou verkeer is, of is het zorgen dat mensen kansen krijgen op de scholen. Dat mogen mensen van ons verwachten. Wij werken samen in soms bijzondere combinaties. Ja. En we zijn jullie heel dankbaar dat we Kaarsa Olongeren nu als een fantastische vicepremier een tijdje mogen leiden. Goed. Mevrouw Marijnissen. Ja, ik ben er heel trots op dat wij in Amsterdam laten zien dat besturen en activisme dat hand in hand gaat. Ik denk onze twee wethouders, Evans en Vliegendhart, hebben mooi werk geleverd. Maar ook onze lokale SP'ers zijn nog steeds gewoon op straat te vinden, gaan de buurt in en voeren actie waar nodig. Twee punten vroeg u, die wat mij betreft vanavond onderbelicht zijn gebleven. Zorg, werk. Zorg, heel concreet. Wij willen in Amsterdam knokken voor een gemeentelijke thuiszorgorganisatie. Dat betekent we slopen de markt uit de zorg. We gaan van concurrentie naar samenwerking. Twee, werk. Amsterdam is ook koploper als het gaat over, sowieso in grote steden natuurlijk, onzekere contracten. Als we echt werk willen maken van zekerheid, maar ook van vrijheid, met name van jongeren, vrijheid om een toekomst op te bouwen, dan zullen we echt een eind moeten maken aan onzekere contracten. Goed. Meneer Baudet.
Ja, de vier grote problemen in de stad Amsterdam. De veiligheid, het gebrekkig onderwijs, het feit dat de middenklasse weinig woonruimte heeft en het feit dat MKB veel te veel wordt dwarsgezeten, komen allemaal door gebrekkige afrekenbaarheid van het bestuur. En Simone Kuckenheim, de D66-wethouder, heeft gezegd: ik vind afrekenbaarheid een achterhaald concept. Dat is precies wat Forum voor Democratie opnieuw wil introduceren in de politiek in Nederland, landelijk, maar ook gemeentelijk. Er moeten duidelijke targets worden gesteld, er moeten duidelijke verantwoordelijken worden aangewezen en daar vervolgens moeten ze kunnen worden afgerekend door de Amsterdamse bevolking. Als we dat gaan doen en de transparantie neemt toe, dan zijn er geen grenzen aan de schoonheid die deze stad kan bereiken. Goed, meneer Ascher. Ja. Ja, die is meneer binnen. Ascher. Ik ook nog even over de stelling, want ik ben Amsterdammer en ik ben ontzettend trots op deze stad en ik denk dat het iets is wat je heel erg snel gemeen hebt als je hier leeft. Of je nou wel of niet uit Etten-Leur komt of uit Rijnsburg zoals Ebert van der Laan of uit Turkije of uit Londen. Maar dat heeft te maken met iets bijzonders in die stad. Dat een stad voor iedereen is, dat het open is. Dat je op de fiets gaat in plaats van in achtbaanswegen. En dat is niet iets wat vanzelf zo blijft. Dat vergt wel keuzes. En daar zit ook wel een zorg. Want ja, samenwerken is leuk. Maar je moet ook keuzes maken, want anders gaat het te veel lijken op Londen of op Parijs. En wat bedoel ik dan? Keuze waarbij je zegt, de markt moet het allemaal maar doen. We stoppen met betaalbaar wonen, die mensen moeten eigenlijk maar weg. Ik denk dat het tijd is voor Amsterdam, eerlijk gezegd, en ik ben heel trots op Marjolein Moorman, die met Laurens Evans en Rutger Groot-Wassink heel goed samenwerkt hier, linkse partijen die samenwerken. Ik denk dat een goede samenwerking is voor de toekomst van Amsterdam. Minder markt, meer mensen, Amsterdam voor ons allemaal. Goed. Meneer Klaver. Dank u wel. Die is ook binnen. Dank. Je hebt gelijk. Meneer Klaver. Dank. Allereerst dank voor de uitnodiging om hier vanavond te mogen debatteren. En uiteindelijk, wat ik heel erg Amsterdam gun, is dat er een linksstadbestuur komt. GroenLinks maakt de kans hier om de grootste partij te worden na 21 maart. Dat is een unieke kans. Ik hoop dat we dat voor elkaar kunnen krijgen. Een links- en progressief stadsbestuur dat ervoor zorgt dat deze stad haar unieke en open karakter kan behouden. Maar er ook voor kan zorgen dat de woningmarkt toegankelijk wordt weer voor de gewone mensen die in het onderwijs werken of in de zorg. En dat we ervoor zorgen dat ook de luchtkwaliteit hier in deze stad weer op vooruit gaat. Dat mensen hier weer gewoon kunnen fietsen zonder dat je bang hoeft te zijn om ver te hoeven worden gereden door een auto. En dat Amsterdam koploper wordt in het aanpakken van klimaatverandering. Goed. Meneer Koeser. Ik wens dat we in Amsterdam kloof gaan overbruggen. De tweedeling die ontstaat in de samenleving tussen arm en rijk. Tussen mensen die hoog opgeleid zijn en laag opgeleid zijn. In Amsterdam binnendringen en buitendringen. Dat we die verschillen weten te overbruggen. Dat iedereen in Amsterdam zich Amsterdam voelt en bijdraagt aan deze prachtige stad. Daarom wens ik Amsterdam heel veel zetels van Denk toe. Heel goed. Ik nodig u bij deze meteen uit om op de onderwerpen die we nog niet besproken hebben, duurzaamheid, onderwijs, zorg, nog eens terug te komen. Want dat gaat voor Amsterdam de komende 4 jaar nog wel door, denk ik. Ik zie knikkende gezichten. Ja, hoor. Die heb ik dan even binnengehaald. Fijn. Ik wil ook Etten-Leur een hart onder de riem steken dat het natuurlijk een prachtige stad is en dat we daar helemaal niks... U kijkt heel moeilijk, meneer Pechtold. U kijkt heel moeilijk. Het is wel heel Amsterdam zo met teleur. Ja, meneer, laat maar. Ja. In ieder geval, ik wil vooral mijn medepresentatoren bedanken. Maar bovenal wil ik de fractievoorzitters die hier waren hartelijk danken. En het publiek. Ja, maar we begonnen met de fractievoorzitters. Dus dank allen. Wij gaan de komende tijd nog door met lokale lijsttrekkersdebatten. Ik ga mijn zin even afmaken, want eindelijk mag ik dat een keer zeggen. Op 20 maart hebben wij hier het grote slotdebat met de lokale lijsttrekkers. Ik wens u nog een fijne avond en geef ze nog een warm applaus. Dank u wel.